Fictie, non-fictie? Nee, dat is een beetje verschoten. Ik wel mijn leeftijd, maar daar moest ik wel een beetje geluk mee hebben. Ik ben, daarom heb ik het boek ook meegenomen van Munninghoff. Ik ken het net. Wat voor boek is het? De stamhouder van Alexander Munninghoff. Ja, daar is bij die. Ik heb drie boeken meegenomen. Ja. Maar dan was in Blauwe Huis, dat mag toch of de komst van Blauwe Huis, dat mag toch een Reviaan werden? Nou, dat is ik wel leuk als dat zo is. Ja. Dat heb ik jammer genoeg net bij niet. Maar ik heb samen met de toenmalige president-commissaris van Arriva een hele periode gehad dat we mooie uitspraken van Reven uitwisselden. Ja. En die heb ik alweer op een rijtje gezet. En hij Mudders is vullen is en Reven is leven. Dat soort... Nee, hele mooie passages gewoon van hem. iets in boeken? Ja. Ja, oké. Bijvoorbeeld moedig voorwaarts, doch waarheen. Dat soort gevleugelde uitspraken, nou, die zit er vol van. En Past wel bij die carrièrebeeld. Ja, ongeveer. En ze hebben een hele stapel van dat soort dingen. Dat is mijn band een beetje met Reven. Is het alles van Reven lezen? Of Nee. Nee? Dat toch wel weer een beetje... Verplichte kosten natuurlijk ook op een middelbare school hier, de avonden. Ja. En daarna in peerboeken. Maar vervolgens vooral op zich naar mooie uitspraken en minder lezen. Ik denk dat ik in een boekenkast een stuk of 6 boeken van Reven heb staan. Ja. En daar heb ik hele mooie passages uithalen. En die wisselde ik aan mijn Lenzen Koopmans uit. Ja. Maar Lenzen, die had me ik op het idee gebracht. Want ik lees eigenlijk alleen nog maar echte hedendaagse literatuur, zeg maar. Ja. Nederlands of ik Boedenlands? Alleen nog Nederlands. Ja, Grunberg. Ja, bijvoorbeeld. Maar ik heb hier een boek van Van der Heijden. Dat vind ik een totaal andere categorie. Ja, welke haast bij die? Van een deel van de Tandeloze Tijd. Dat is de advocaat van de Hanen. Dat is een langdurige serie, hè? De Tandeloze Tijd. De hele Tandeloze Tijd die heb ik in één keer oerskaft. Echt weer? Ja, want hoeveel ben? Dat is iets minder. Ik denk dat het een 80 centimeter is ongeveer. Die waren uitgebracht. En die had ik al uit? Die heb ik al lang uit, ja. Ja? Ja, en die heb ik gekocht. Want ik hier natuurlijk Tonio ik kregen. Ja. En de schervengericht hier kan halen. Ja. En toen kreeg ik via dat er een volgende versie van de Tandeloze Tijd oerziet komt. Dat bleek de helft. Ja. En toen heb ik snel de hele Tandeloze Tijd gekocht. Ja. Lenzen. Voordat de helft uitkwam? Ja. Ja. En die heb ik toen lezen. Ja. En ik vond het werkelijk formidabel. Ja. Maar als hoogtepunt dus advocaat van Hanen. Ja, ik had het net lezen, dus daar kan ik net om mooi praten. Ik had Tony al wel lezen. Nou, het is toch een oerrader. En het is grappig dat bepaalde dwarsverbanden... Het mooie van die hele serie is, die ik niet gekocht heb... dat er ergens een boekje bij zit... wat een naslagwerkje is voor de verbanden tussen de verschillende personages. Want hij heeft soms wel even nodig... om de koppeling met die eerdere boeken weer te kunnen lezen. Ja. Want op uw leeftijd leidt natuurlijk het geheugen... weet ik wel eens even te wensen hoor. Ja. Maar dit is een prachtboek. Ik kom dat natuurlijk in die periode... Ik ben van de generatie van de krakers. Ja. Die dat mooi maken heeft. Ben wanneer zo in studententijd? Thuis. Ja. Ja. Ik studeer in Grace. Daar waren het zoveel kregen. Nee, ik studeer in Grace. Letterovers gewoon natuurlijk al samen. En toen studeerde ik nog in Amsterdam, bij de UvA. Ja. En daar waar wel massaal kraakt. Ja. Maar de echte uitwassen wie van vol mijn tijd als student. Ja. En dit is vooral Nijmegen? Of is het Amsterdam, de krakers? Beide. Ja. De krakersrellen van Amsterdam. Ja. Dat is de advocaat van de Hanen. Ja. Maar Albert Egbers, de voormalige hoofdpersoon, die komt uit Nijmegen. Ja. En die gaat letter naar Amsterdam. Dit is net het boek over de moord op Severke, hè? Louis Severke. Dat zit toch ik in de Tandeloze Tijd, of net? Nee, dit is de moord op die kok. Oh ja. Die kraker. Die toen in de politiecel gestolen is. Ja, en de hoofdpersoon hier, Ernst Kwispel,
die verdedigt de huid en mem van die overleden kraker. En ja, het is op zich een curieuze hoofdpersoon, want 4 keer per jaar gaat hij een paar weken de huis uit en soept hij zich helemaal lam. Ja. En daarna komt hij weer thuis bij zijn kennelijke zeldzame schoonheid van vrouw. Ja. Maar later, en dan gaat hij weer terug met zijn advocatenpraktijk. Mhm. En later blijkt dus dat hij getuige geweest is van die moord. Ja. En dus nooit die familie hier mooi verdedigen. Mhm. Maar bovendien, als getuige van die moord, of volle je hier moeten vertellen wat hij ooit hier zoen. Ja. Maar dat heeft hij verstopt en gaandeweg in het boek wordt duidelijk dat hij eigenlijk zelf getuige van die moord geweest is. Op die kraker. Ja. Of de dood van die kraker, Ja. de dood door schuld. Ja. Heel bijzonder boek. Ja. Maar het gedrag van die krakers wordt er feilloos in beschreven. Wat maakt het? Ik heb niks van de tandeloze tijd lezen, moet ik zeggen. Dus dat. Zeker nou spijt me dat voor dit gesprek. Maar wat ik wil lezen heb van hem is een 3-luik requiems. Onder andere hoe de deur van zijn huid. Dit is weer alcoholist weer. Antonio natuurlijk ga ik lezen. En dat vond ik heel mooie boeken. Maar vooral omdat er zo volle persoonlijks van hem in zit. En dit is... Het is bijna een maatschappijstandaardwerk wat hij ontkroon is. Ja. Wat maakt dit zo mooi, Visto? Is het stijl of is het het onderwerp? Nou, het is sowieso de manier waarop de hoofdpersoon Albert Egbers gedurende zijn leven, wat ergens ik eindigt, Ja. op termijn natuurlijk in de tandeloze tijd, maar wordt beschreven en de omschrijving van dit oeuvre, de tandeloze tijd, die wordt er pijnlijk in duiken, want het is inderdaad een tandeloze tijd. In de huidige tijd is het ondenkbaar dat een student Ja. gewoon 20 jaar student is en Ja. geen ene sodemieter uitfret eigenlijk. Maar de staat betelt hem wel. Ja. Dat wordt geraffineerd beschreven. Ja. De rol van ouders daaromheen, prachtig. De gevarendriehoek is een van de eerdere boeken waar dus Albert Egbers in zijn jeugd wordt beschreven. Mhm. Dat hij later zo'n tandeloze student wordt, dat is helemaal net raar als juist hoe hij opgroeit. Mhm. Maar bij de volgorde van de boeken, net is dat, dat hij eerst jong is en later... Nee, het is geen chronologie, hè? Nee, Die serie. dat is jump dan elkaar. Ja. Dus ergens moet hij ooit vermoedelijk die hele serie in zijn holle hebben. En heeft hij dat in boeken vervat in een prachtige volgorde van dingen. Zo het? Zo hij die... Nou, kennen ze het hoor. Want nee, er ontbreken elke keer schakels. Ja, ja. Ja. Dan ben je toch Ik vind het geniaal. magistraal. Ja. Ja. En, Is hij de grootste scroller van Nederland van dit ja, moment? vind ik wel, ja. Grutter dan Grunberg? Dat Ja, onvergelijkbaar. Vroeger gingen we door Mulis en Reven en Hermans. Ja. En nou is het Grunberg of Van der Heijden. Ja, maar wie ben ik? Ik ben natuurlijk geen literair deskundige. Maar, dat Maar- gezegd hebbende, Ja, nee, maar dat vind ik echt, Piet want van der Heijden beter. daar matig ik mij iets zo wat onterecht. Dus ik ben een gemiddelde lezer, denk ik. Maar wat ik van vind, ik vond Grunberg maar zijn asielzoeker fantastisch. Mijn band vond het ik fantastisch. Bulderen van het lachen hebben ze dat boek lezen. Ja. Alle treien, mijn dochter, ik, maar de HAVO. Ja. Vervolgens krijg je de Joodse Messias. die vond ik fantastisch. Vond ik Ik heb onvoorstelbaar. Ja. Wat een fantasie. Ja. Hoe verzin je het? Ja. Nou, ik ken de details, die kist ook ik. Die besprook ik net voor die camera. ik heb hier net Maar- live rally. Maar dat is natuurlijk briljant. Uit de Waanzinnige Zoutjestrook, fantasie. Ja. En op een manier opschrijven, zwaar humoristisch. Ja. Maar dan krijg je dat hele Grutteboek, waar die soldaat in Afghanistan zit. Ja, Namelijk- ja, had ik net lezen. Maar gaan we Tessa nou net oerslaan? Of komt hij nog? De volgorde weet ik niet meer precies. Maar ergens wordt het een beetje vervelend. Ja.
En ik dacht, nou vind ik het wel oké. En nou zoek ik wil boeken Omdat het dezelfde soort cynische humor wordt is steeds. of zo Ja, een misschien. beetje meer van hetzelfde. Maar ja, nogmaals, ik maak er meer oordeel doen wat ik net terecht vind. Maar dat, eerlijk zijn, wat ik herken dat wel een beetje. Maar dat komt naar mijn idee ook een beetje. Dat een beetje wat Mullers hier naar de ontdekking van de hemel. Daarna kwam hij heel snel bij de procedure. Ik vond de ontdekking van de hemel geniaal. Heel veel mensen vonden dat ik net. Maar, en alles wat erna komt valt dan gewoon procedure vond ik een slap aftreksel van de ontdekking van de hemel. En ik vond bij Grunberg Tirza echt fantastisch. En kwart daarna kwam Huid en Haar en nog boeken. Dat vind ik dan. Maar dat denk ik van omdat de norm is dan zo heel klein. Dat is jammer. Ja, maar je moet ook wel eens vernieuwend bezig wezen, Ja. denk ik. En Ja. dat is maar Van der Heijden, maar zijn hele oeuvre, de tandeloze tijd. Ertussen terug komt aan het scherpe gericht. Ja. Hè, wat helemaal gericht is eigenlijk op die Polanski. Ja, het zijn Charles Manson. Ja. En wat qua stijl een heel oortype boek is. Ja. Wat ik deels weer eigenlijk een stukje geschiedschrijving is hoe wat er is gebeurd. En nog steeds als u het was naar Polanski. Hè. Dan moest onlangs weer naar Polen en zo. Volgens krijg je Tonio, natuurlijk. Hè. Ja. Ik heb dat boek het 2 in Espen Beertline. 2 hier? Kan me net op Als vragen. Durf het aandenken net. of omdat er... Nee, ik durf het net te lezen. Nee? Ik denk Waarom dat ik ging mentaal onder trog. Ja. Ik verwacht dat. Voel Ja? mij. Omdat het... natuurlijk, je weet dat het een ontzettend emotioneel boek is. Maar is dat de reden? Of omdat je denkt van dan komt het in een... waarom zoet ze dichtbij die komen? Ik heb zelf iets wel bij hen. Ja, maar die leven nog. Ja, maar de wetenschap, en dat zei iets kan gebeuren, dat is de oerdrift, oerzorg van een ouder. Ja. En als dat dan zo lees had, hij dat vermoedelijk zo beschouwen, ik durfde dat net te horen. Ik heb zelfs op een plak geweest waar het gebeurd is, hier het boek nog net lezen. Toen zei ik met de jongens, zei, nou hier is het gebeurd. Dit bruggetje reed hij af. Ja. En hier moet hij in een split second om 5 uur 's ochtends. En wat toch, uiteindelijk moest er doorheen, hè, dat boek moet je lezen. En ik ga het lezen en het weer werken. Onvoorstelbaar. Wat een fantastische beschouwing van een relatie tussen een zoon en een vader. En wat er kan gebeuren en wat je trauma ziet als zoiets gebeurt. En hoe je je vrouw er uiteindelijk toch terug in slaan kennen. Ja. Dat bewijst hij. Daarna kwam de Helleveeg nog. En nog een vervolg op de Tonio. Wat ik op zich wel mooi vond, want dat laat ik in een relatie met de tandeloze tijd. Ja. De opvolger van Tonio. Ja. Het vervolg erop. Maar voel het nou ik mooi toen het liefst? Nou, het Ben- voelde me ben je zo er 2 van bang dat voor ik dus net in de waarschijnlijk? mental crisis kwam. Ja. Werd ik een beetje bezorgd van, oh god, ik hoop net dat het niet te volle pakt. Zo. Waarom moest het als ik graag lezen? Als je zo bang bent om dat het je zo kapot maakt, zo'n boek. Nou, dat zal impact op me hebben dat het een beetje het dagelijks leven niet beheersen. Hè. Daar heb ik wel een beetje zorgen Ja, voor. maar dan kies ik zeggen van nou, dan maar niet dat boek lezen. Maar dan Ja, moest... maar daar ben ik te verslaafd toe lezen. Mijn boorman die kocht hem en die lees hem. Die zei, Bart, dit moet jij niet lezen. En ik had wel lezen, ik had er geen spijt van. Maar dat is natuurlijk best een optie om te zeggen van nou, dit mag gewoon net wel. En dan was muziek Nou, twee ik ken ook lezen. zo'n boek. Nesvin Berg lijkt nou wel orelier. Totaal andere orde, maar Ja. Oma van Hugo Boss. Oké. Dat is geen literair boek, Nee. dat loopt net, maar Hugo Boss is toch een leuke schrijver. Ja. Maar mijn mem is, die is ik, die giet ik door een bepaald proces. Leeft hij nog? Ze leeft nog, Ja. maar ze heeft toch toch een flink aantal hersenbloedingen en TIA's enorme deuken oproen. Ja. Het feit dat ik die parallel zie en dat het me beheersen giet, daarom durf ik het net te lezen. Terwijl het eigenlijk mooi is natuurlijk om te zien hoe orend zo'n proces onderzoeken. Zeker zulke als Hugo Boss, wat ik een zeer gewaardeerd tv-persoonlijkheid vind. Vindt mooi een enorme eigen mening. Die durft te ventileren en die ik op een hele mooie, warme manier dingen kan beschouwen. Ik kom net op daar. Nee, hè?
Nee. Nee. Maar ik kom net door die drempel. Dan pak ik me weer een oorboek. Ja. De Amerikaanse prinses of dat soort makkelijke dingen. Maar... in die werk en dingen ben je heel rationeel en ben je met rationele dingen bezig. In die familiedingen ben je super emotioneel. Denk net, want de worst op zich graag het boek lezen. Denk net van, ik ken wat skills van mijn rationele kant halen en die breng ik naar mijn emotionele familiekant om dat wat makkelijker te benaderen. Ja, maar ik denk dat ieder mens heeft zijn grens. En maar de omvang van rationele dingen. Maar dat is een spontane analyse op die vraag. Ja? Ieder mens heeft zijn grens. En ik denk dat ik zelfs in die grens zit. Dat je de oren dingen... Ik heb het lezen nodig. Maar had je geen les van die grens? Die grens bepaalde dat er heel soort les van is dat die stakende buschauffeurs bij die van de doorsteen. Die grens bepaalde dat die Heerenveen supporters die carrière als bestuurder van Heerenveen ontnamen. Die grens bepaalde dat ze Tonio net lezen woest. Die grens bepaalde dat ze Hugo Borst nooit in bed lezen had. Denk zo net... Daar, op dat vlak moet ik maar eens wat harder, wat rationeler worden? Of nee, maar net? misschien dat... want het heel snel de dingen samen. Hè? Overigens is dat van Heerenveen was dat klopt niet helemaal. Want van Heerenveen is dat net zo. Oké, maar laten we die een moeten beschouwen. Maar denk net van, ik zou daar dus wat makkelijker en wat harder in wijzen, mat? Nee, maar ik heb het lezen nodig om de orendingen om te kennen. Ik heb het hudraven nodig om de orendingen om te kennen. Dan moet ik net dingen doen pakken die dat oren wat toch een werk vermoedelijk ergens in een grenshoorn zit, hè, of iets wat er in de buurt komt, wat dat alleen maar versterkt. Dan moet ik dingen doen die dat compenseert. En dan je het lezen van heus net makkelijke kost, want wat je voor met is net makkelijke kost. Maar dat is 4 al van wat me emotioneel rekkert. Ja. Dus bang voor die emoties dan soms zeker? Net? Nou ja, je moet ergens natuurlijk wel voor zorgen dat het geheel net ervoor zorgt dat de emmer overstroomt. Hè? Nee? Als die emoties er binnen, maar ze er misschien eens een keer die arme overstremen liggen. Dat moet me net riskeren. Nee? Ja, dat weet ik net. Nee, dat zeg ik mezelf als pseudopsycholoog. Oké. Maar waarom net? Ja. Nou gaat het oké. Die hele... een soort mensen zeggen van dat het een enorm palet is. Ik vind dat zelf wel even mij vallen. Maar dat hele palet, dat functioneert. En ik functioneer daarin. Ja. Maar dan moet ik wel voor zorgen dat de signaal die ik van de buitenwacht krijg, van dat het een groot palet is, dat ik mezelf net overschat. Dus ik moet er wel voor zorgen dat er een zekere balans in bloot. Ja, oké. En die balans, die budget, dat is die een beetje wapens, die emoties die rondom die privé ja, of dat de dingen zitten. die ik nodig heb om die balans te houden, dat ik daar net dingen in zie die het oordeel nog versterken. Nee, maar ik zeg zo van, ik haal van die rationele kant haal ik wat druk voor, zodat ik wat meer rond te krijgen om die emoties gaan te laten. Ja. Toch? Ja. Maar dat is geen optie? Voor mij net. Waarom niet? Mijn vrouw zou het vergelijkbare dingen. Ja. Maar waarom is dat geen optie dan? Als ik iets roek, dan moet ik het vers pakken en dan wil ik daarmee aan de slag. Dan kan ik het net loslaten. Ik probeer het even, als wat roekt, als een zakelijke klus bedoeld. Ja, kansen. Dan kan ik net zeggen, dan laat me lopen. Omdat anders loopt hij maar ook over. Laat me lopen. Nee? Dat kan ik net, nee. Baas er wel eens van? Nee. Dan steek ze kut, dan komt wat zo'n komers. Nee. Kijk we naar erin litten? Nee. Nee? Nee. Maar het gaat ten koste van de vrije looplitten van bepaalde emoties.
Ja, dat is dan een keuze, hè? Maar dan wordt eigenlijk best heel graag googelen om Hugo Borst in boek, als dat relateert zijn eigen man. Maar daar wapen zit je in. Ja, Maar misschien haast dat googelen, ik ben ook even de pseudopsycholoog, gewoon soms ik wel gewoon nodig om dingen kwijt te reizen of om dingen accepteren te kennen. ja dat is zo kunnen. En dat zei die vrouw ook. En dan zei ze van, sorry zus, dat gaat niet. Nou, zij communiceren wij net, van dan krijg ik meteen een draai in mijn oren. Ik zei het heel beledigend, mijn excuses daarvoor. Hoe heet ze? Yeti. Yeti. Dan zei ze, sorry Yeti, maar zij wil dat het dan op net? iets radicalere manier. Maar, ja... Zij weet wel, zij moet er net te volle in proberen te interveneren. Dat lukt net. Zij probeert dat zo vol mogelijk binnen de kaders nog te oeraan te houden. Ja. Maar ze snapt wel, ik moet er net radicaal in interveneren, het helpt wel net. Ze zegt ook wel eens aan de Zinnenberg, laat papa maar lopen. Laat maar even. Hij weet niet beter. Vergeef het hem, hij weet niet beter. Het zal wel goed komen en we hopen maar dat het goed komt. Ja. Laat maar even. Ja. Oké, maar als ze dat zo uit, dan viel ze eigenlijk al de loser. Want dan wist eigenlijk al dat zij bedoelt van... Nee, loser is net het juiste woord. Nee? Ik waardeer dat wel weer. Ja? Ja, natuurlijk, want oren die gaan wel in de contramine. Ja. En we hebben natuurlijk genoeg discussies, daar gaat het net om. Maar bepaalde dingen, dat kiezen ze wel, dat is vechten tegen een bierkaai. Laat maar lopen. Dan probeert ze dat op een andere manier te compenseren. Ja. Oké. Wat verstandiger insteken is. En wat doet het zelf dan? Ik broek even dat boek van Hugo Borst als even een simpel voorbeeldje. Dus pin me net verst op dat voorbeeld, maar het geeft me even simpel om de metaforische waarde daarvan. Zo is het uiteindelijk deep down zelf net leren, toch gewoon dat boek pakken en lekker een potje janken? Als nou er bestaat geen Arriva, er bestaan geen verantwoordelijkheden. Ik heb vandaag of deze week deze cabine tot mijn beschikking. Er zijn geen televisiecamera's, er is geen bord. Hij is helemaal verdijd deze weken. Hoe is het net aan het werk? Hoe staat net het laatst dat boek gewoon pakken? Of zo is het hem zelfs dan? Eigenlijk ik net niet eens gaan willen. Nou, dat betekent dus dat ik iets opzoek met Jan rondom of in dat hele scala van dingen die ik dagelijks doe. En dat wil ik net. Nee. Daarvoor Want dat is nog belangrijker als die emoties. Nou ja, belangrijker. Ja. En kun je je voorstellen dat... Is dat ik veroordeel de ouderen 20 hier? En kun je je voorstellen dat er nog veroordeeld in de ouderen de komende 20 hier? Of zit het zo in je ziel vast? Dit is een en die bloot het altijd zo waan tot hij de bedel valt. Nou, dat laatste ik wel jet, maar dat hoop ik dan net. Maar, Ik zeg net als ik go, maar nee, nou ja, tot het einde. Nee, ik denk dat toch in de loop der jaren dat wel wat de scherpe kant is er wel wat oog in. Ja? Ja, dat loopt wel. Wat is het verschil? 20 healing? Nou, iets meer nadenken. En dingen ik durven op hun gang te laten gaan om in letterstadium gewoon nog in te griepen. Nou, dat is de macht van de wijsheid. Ja. En de voorspelbaarheid van dingen, als ze soort dingen mooi is maken, dat vind ik het mooie van ouder worden eigenlijk. Want iedereen zit altijd zeuren over ouderdom en rimpels en dit en dat en grijs. Maar ik vind het mooie dat als het ouder bent, heel volle dingen worden volle voorspelbaarder en maken het leven volle relaxter. Ik vind mezelf 10 keer relaxter dan het zien in Lien. Ja? Omdat de bepaalde processen die juist gebeuren. En dat schat ik nog wel verkeerd in. Maar
over het algemeen beter in dan 10, 15 jaar lien. En ik denk, nou, soms gewoon maar afwachten. Dan komen Maar dat is werkgerelateerd. Maar is dat ik iets wat te maken had mooi... je bent de midlife crisis voorbij en je hebt het leven accepteert zat het is en je hebt jezelf accepteert zat je binnen en dat de rust jouwt? Nou, midlife crisis heb ik nooit gehad. Nee? Nee. Dan komt hij nog. Dat wil ik net hopen. Dat weet ik hè. Nee? Nee. Nee, in het geheel net. Nee. Daar is geen tijd voor. Dat denk ik haast. Ja. Want dat heeft zich net afspelen. Ik zou net weten wanneer zich dat dan zou hebben moeten manifesteren. Als ik gewoon even terug zag. Nee. Dat het. Net ergens op die 42e en daar hoor is toch van... Tja, is dit hem? Nee, die hebben omgekeerd. Ja? Ja, serieus. Ja. Dat wie jij dan nog meer vol gas Ja? in die tijd. Ja. En. Nee, dit is Maar dat het. kan ik een miswijzen misschien. Of net? Dat is die retrospectie net hoorn haast. Of die zelfreflectie net hoorn haast. Omdat het altijd met rode jakker op is. Nee, maar ik heb juist altijd, denk ik, wel een soort zelfreflectie. Ja. En een enorme nuchterheid in dingen. En alles, heel soort relativeren. Dat maakt het al wel makkelijker. Verlies je daarmee ook wel? Ga je alles relativeren? Meer relativeren meer? Nou ja. Bijvoorbeeld na een succes, hè, maar dat is eigenlijk mijn hele leven al zo geweest. Dan, zodra je leeft enorm aan naar een bepaald moment. En is het als een vier en is het lukt, dan heb ik een per seconde of iets langer en daarna ben ik al lang met het volgende project Want het was bezig. maar relatief en we gaan weer door. Ja. Ja. Lukt het net, wat ik wel gebeurt, dan heb ik ongelooflijk de hel in. En dan denk ik vooral van, nou, hoe kunnen we toch nog ervoor zorgen dat wat de effect niet van binnen we compenseren. Lukt het wel, dan is de euforie zeer heel kwad. En dat is eigenlijk wel een zonde. Ja. Ja. Dat realiseer ik me wel. Dus wat langer stil, en dat begon eigenlijk al met het halen van het VWO-diploma. Nou, dat weer best, ik ben net een topstudent. Dus het weer toch wel even afwachten. Ik denk, nou, kantje boord. En nou, het lukte dan. Ja. Maar in plaats van om compleet uit het dak te gaan, wat het weer toch wel een keer er heel hard van werkt, ben ik eigenlijk alweer met de volgende opleiding bezig, dezelfde nacht nog. Welke wie dat? Wat is het? Welke wie dat? Wat wie de volgende opleiding? HEO bedrijfseconomie. Ja. En toen ik dat hele hier in het verkwart traject, ben ik weer met de volgende opleiding bezig in plaats van dus even lekker uit het dak te gaan. Ja. Omdat je met trommaten. Het maakt er geen. Niemand die mij dat op dat moment verplichtte, maar dat zit ergens ik wel in. Had er nooit iemand op dat moment zien die zijn van... Orne, show nou eens even net, nou was morgen bereik is, maar show nou eens nou, wat er joert gebeurt. Hoe leuk het leven joert is in plaats van morgen. Nee. Nee? Ja, het wordt misschien wel saai, maar... Of inhaleren eens even wat meer het succes. Of, Ja. En dan dacht het flikker op, want ik ben alweer bezig met de volgende dag. Nou, ja, dat soort type reacties heb ik net. Maar Nee? ik denk dan wel, ja, op zich heb je wel gelijk, denk ik dan. Maar ik doe er even niets mee. Nee, ik zou het wel willen, maar dat lukt mij dan op een Nee? of andere manier ik net.
Dan ben ik alweer maar wat oors bezig. Dat is toch jammer, ergens? Want feitelijk pakt de euforie of het genot of het intense beleven van dat moment Ja, dus net mooi. dat leed ik daarin, ja. Ja, Ja. dat hindert niks. Nou ja, misschien is het wel een beetje jammer, maar ik ervaar het zelf net zo. Ja. Maar oren vinden dat wel weer jammer. Ja. Maar dat viel voor mij net als een belemmering. Dat je denkt van, goh, ik ben wel, want ik ben wel eens jaloers op mensen die volle beter als ik genieten kunnen van het moment. En in het moment zitten, dat is een beetje een populaire uitdrukking misschien. Maar die dat kennen, ik ben er wel jaloers op. Ik denk van, potverdorie, sommige mensen kunnen zo intens van dat moment genieten. En die kunnen zo extatisch worden. Dat lijkt mij een hele mooie ervaring. Die ik net zo goed ken. Maar door ziek is het er net eens naar. Ik probeer het nog wel eens te zieken. Nee, want ik luister even goed naar wat zij is. Want Het had ik met loslaten te maken, met controle. Denk ik. Dat je om in dit moment zitten te gaan, moet je alles loslaten. ja, Hetzelfde maar als... dat zou wel eens kunnen. Hm? Dat zou wel eens kunnen, ja. Ja. Dat dat de reden is. Want En dat kiest net. jaloezie, Nou, dus. dat is me vreemd. Ja, Geen spat jaloezie. nee. Ik ben op niemand jaloers. Why? Ja. Why should I? Hè? Ja. Maar inderdaad, het controlfreak, dat is wel... dat wordt terecht wel zijn, ja. En als je geen dingen los door te laten, kun je ook minder in dat moment zitten. Ja, dat denk ik, ja. Dat zou wel eens kunnen. Ja. Ja. Maar die behoefte haast niet eens. Nee, maar dat zullen wel dat als oorzaak hebben kunnen, dat zullen we kennen. Ja. En iemand kan zijn wezen, zijn karakter natuurlijk net verhoren, ja. Nou, weet ik eigenlijk net. Ja, Ja, het wezen net. Maar dan komt het op de vraag, wat is iets het wezen van je karakter? Of is iets erin metselen van zijn 18e of van zijn 6e? Of soms is het moeilijk, vind ik, om van jezelf te bepalen van is dit het echte wezen van mijn karakter? Of ben ik hier toch omstandigheden in te lonen kan in dit karakter? Ben ik controlfreak omdat ik even een hele flauwe amateurpsycholoog denk, of ben ik controlfreak omdat ik ergens in mijn kleutertijd een keer daarmee geconfronteerd word met een wat traumatische ervaring, waardoor ik later nooit meer dingen los door had te laten. Dus wat je diepste wezen is, vind ik soms heel moeilijk om te bepalen. Van, komt dat nou echt, zeg maar, is dat een genetische kwestie? Of is dat een door ervaring opgedane, aangeleerde kwestie? Als ik nou mijn huid en mijn memse, mijn huid weer super relaxed. Ja. Die waren echt nergens hier nog koud van. Dus die zit meer in dat moment, die controle loslaten, of net? Oh ja, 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 ja. Ja. Mijn mem die is echt wel echt een controlfreak. Ja. Dus ja, wat dan de sterkste... Dat steekt chromosomen Westha. Oké. Nou, Dat weet ik net. nee. Ik denk dan mijn mem, want dat controlfreak, dat herken ik wel, ja. Ja. Maar dat is net vervelend. Nou ja, Omdat ik te ervaar werken. het tot nota net als een les, nee. Nee. En een omgeving, die vrouw die zou het ik net zien, Natuurlijk. dan is het toch. Iemand die zei, nee, de herspes, die wiest me daar natuurlijk op. Ja. Maar dat kist niks mooi. Of dat kist net. Daar krijgen ze het zij het graag al wel. En is dat... Nee? En dat had zij al lang geaccepteerd, want ze kennen je al heel lang. Ben je hem heel lang trouwd al of niet? Wij zijn al in 88 getrouwd, dus 28 jaar nou. Wat wist je toen? Toen was ik 26, denk ik. Ja, dus 24, jeugdliefdes. Ja, je hebt hier wel een van de jeugdliefdes.
Ja, dan kunnen ze die goed onderhand. Oh ja. Beter dan wie ook. Ja. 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 Wat wordt die wien, hè? Nou, het is totaal oors dan Familia. Ja. Maar Ja. je vlak bij het kacheltje is nog wel lekker. Ja, hè? We krijgen vannacht ook nog Rijnwetterleeuw misschien. Ja, Nou, zie je het hoor inderdaad moe 8 uur gelukkig. Dus voor Ja, die ja. tijd dan Ja. ben ik alweer onder dak. Wat is voor een bank? Is het Om het werk, hè? Fort van het Eiland al en Fort rond werk? Nou, net de boot van zo'n uren, dat trek ik fysiek niet. Maar wel de volgende boot en dan hebben we nou wat afspraken weer, ja. Ja. Dus ik roep ze morgen net even naar bed. Na je 8 uur slaan. Moe hier, broers. Ja, Ja, zeker. oh, dat wel. Een hotel zie je vlakbij. Ja, ja. Een peer sleep heb ik echt nodig. Ja. Gewoon een nacht terug, eigenlijk, Nee. dat trekt me, dat lukt me niet. Doe ik niet. Nee. Hm. Zie je het of via al boven voor, maar Volgens mij is het ik meer. geloof er geen bal van. Het viel dus meer. Ja. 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 Heb je hem eiland uitzicht thuis? Heb je hem eilandje? Of nee? Wij hebben wel mooi zicht, ja. Ja? En dan zit ik zo van de ruiten of doe je Nou, Wolle zo spookt. Ja, hè? Ja, we hebben Zuidwester achterop. Ja. En als het echt spookt, dan klotst het wetter inderdaad de stijgers op. Ja, hè? En dan laat ik een boordje onder stijgen, of nee? Ja, een bootje. Horst van wetter en zielen, of? Nou, we hebben een leuk motorbootje. Hmm. Ik vind alles op wetter wel leuk, maar mijn vrouw is net een zeiler. Nee. En dan ga je hem vaak mee voort, of is het te weinig? Of is het zo nou dan een uurtje voor jezelf? Nou, voor mezelf sowieso net. Nee? Nee, nee. Waarom net? Nou, als ik inderdaad het boord zie alleen nog zo pakken, dan zou mijn vrouw ook denken van, wat is hier aan de hand? Hoezo? Ja, ze snapt wel dat in die spaarzame tijd dat die beschikbaar is om dat soort dingen te doen. Als ik dan nog dingen doe die ik alleen nog doe, dan denkt ze, dit klopt niet. We doen alles samen. Of maar de familie, of maar mijn zoon, maar mijn band. Maar dat is dan wel eens wat alleen? Nee, ja, Nee? uitdraven Dat is het enigste. en lezen. Ja. Ja. Maar nooit een keer een hele dag op een boord voort of een... Nee. Nee? Ik heb behoefte aan. Nee. Ik zou er echt helemaal Maar dat niks heb je voor toch vinden. nodig om maar jezelf zo nou en dan even aan de slag. Maar als een auto met chauffeur neem ik aan. Dus dan zit ik net alleen in de auto, of wat? Nou nee, die chauffeur broek ik echt alleen nog als het nodig is.
Dat is ofwel een borrel of lange afstand. Ja. En Oostenrijk zelf? Ja. Oké. Dus dan ben je wel alleenig? Ja. Ja. En dat is genoeg? Nou, zet ik mooie muziek op. Ja. Wat zet op? Hing het helemaal van het jaargetijde en van de stemming al. Bepaalt die stemming de muziek die je opzet? Of Ja, en bepaalt het- de muziek en het de jaargetij. stemming die je krijgt? Ja, het jaargetijde ik wel. Ja? Ja. En wat, Nee, ik krijg eerst stemming van muziek. Omgekeerd, dus wel zei ik zet de muziek op die past bij de stemming en het jaargetijde. Oké. En wat is het mooiste jaargetijde? Ja, alle fjouw vind ik prachtig. Ik vind het heerlijk in de winter. Mooie klassieke muziek. Ja. Mooie geestelijke ondergroen. Ja. In de Klassieke zomer ja. mooie, goede Hollandse DJ's. Ja. Voor het feest? Ja, maar dat is het enige waarom ik jammer vind dat ik nou net jeugd ben. Omdat er no volle... Ik ken als 53-jarige Ja. net naar een concert van Armin van Buuren. Waarom net? Zullen ik wel. Ja, wel. Ja, daar hebben we opa. Nee, wat maakt het dat nou uit? Ken het? Nee? Nee. Dat vind ik echt, dat vind ik jammer. Of naar Tiesto, of naar Avicii, of al dat soort grootheden. Ik vind dat ze Skytone hebben, maar waarom zou dat net kennen? Nou, ik heb er misschien wel scheid toe, maar mijn band zei papa toe. Dan is lekker zonder die band. Nee, Nee? nee. Papa, dit moet je niet doen. Gewoon lekker op de bank Avicii horen. Maar je gaat niet met ons mee naar het concert. Ze gaan wel mooi naar Bluff, Ja? of naar de Dijk, Ja? of nou ja, de scene die dan helaas niet meer. Allemaal oude lullen muziek? Dat vinden ze, maar ze vinden ik wel mooie muziek. Ja? Mijn zoon Pascal, volgens mij is zijn mooiste weekend ooit bezorgd. Maar een paar van zijn beste vrienden en vriendinnen. Maar een concert at Sea en Bluff. Ja? Toch een beetje van u schijn. Waarom vind je de Bluff mooi? Lees mij dat eens uit. Nou, ik vind Bluff mooi omdat dat een relatie heeft met het mooiste weekend van mijn zoon. Een van de mooiste weekend van mijn zoon. Ja, dat weer. Ja, concert at Sea. Oké, maar daar kiest al heen omdat je Bluff mooi vond. Nee, hij is daar geweest met een vriend en 2 vriendinnen. Ja. En daarom vind ik dat fantastisch. Daarnaast ben ik een keer met hem alleen nog naar Bluff geweest. Naar het concert at Sea geweest. Ja. Hier en daarvoor. Hier weer een prachtig weekend. Ja. Maar ik weet, als hem vraagt wat vindt hij een van zijn mooiste weekenden, dan weet ik zeker dat hij dat weekend zaait. En daarom vind ik Bluff mooi. Vanwege die vriendinnen of vanwege Bluff? De hele, alles bij elkaar. Bluff en de hele omgeving, de entourage. Want ik heb dat samen maar nog hier voor hem georganiseerd. En dat vond hij een van de mooiste weekenden volgens mij die hij tot nog toe heeft beleefd. En dat rekkert hij Ja, zaterdag dat vind daarom die muziek van Bluff al mooi vindt. Ja. Ja? Ja, en hier en daarvoor ben ik samen met hem bij dat concert geweest. Maar dit jouwt het voor mij een geweldige extra dimensie. Ja. Daarom als ik het nou opzet, dan denk ik aan hun. En dat maakt het gelukkig. Ja. Ja. Denk ik aan hun fjouwer, die daar dat fantastische weekend in. En die apps en die filmpjes die ze gestuurd hebben. Echt, dat vind ik onbeschrijfelijk. Daarom is Bluff van mij iets extra's. Ja. Ik probeer dat even te vertalen naar mijn eigen situatie. Dus ik ben iets jonger dan die van die. Maar ik heb wel een oudste van Joontje en een dochter van Sontje. En nog een jongen van Tredje. En een vrouw. Dus wij zijn compleet. En zij houden heel erg van... Wij houden al heel erg van muziek. En mijn band en ik. En die ben ik de laatste periode hier... Vooral als oudste van Joontje, die ontdekte ik de festivals en die kan euforisch worden van een weekend Pinkpop. Dat had er sinds een jaar of 3 ontdekt en maakt er dat soort dingen al je mooi. Komt er met prachtige verhalen en dat vind ik fantastisch dat hij dat docht. En dat mijn dochter ik met muziek bezig is en dat mijn jongste zoon echt heel erg met muziek bezig is. Dat vind ik echt prachtig. En dat
refereert ik weer om mijn eigen. Dat ik dat zelf vroeger al zo mooi vind. Dus ik herken dat gevoel wat zij in zitten. Maar ik hoef daarom net hun muziek mooi te vinden. Dus als u zomaar zei van... Ik wie bij... vorig jaar weer bij Robbie Williams, ik neem maar wat stoms. En dat vond hij echt een hoogtepunt. Fantastisch op Pinkpop. Dan gun ik hem dat van harte en dan vind ik dat prachtig voor hem. Maar dat wil net zeggen dat ik daar mooi Robbie Williams ik mooi vind. Ik vind het zo raar of raar, nee, verwonderlijk dat die links in je op Nee, maar dat draait het om. Ja? Ja, want ik vind Bluff sowieso leuk. Nou, maar dat kent dan net. Je kan Bluff dan net sowieso leuk vinden. Nee, maar ik vind Bluff leuk. Ja, dat kent dan net, zei ik. Ja, ik vind het wel leuk. Dat kent dan net. Nee, ik vind het wel leuk. En wat is er leuk op Bluff? lekker in gehoor. Een leuke liveband. Liveband is echt hartstikke leuk. Ja. Maar die dimensie die ik kreeg saai, Ja. die maakt het extra leuk. Oké. Verder vind ik, ja, is het gewoon gemiddeld leuk, zeg maar. Oké. Ja. In de winter klassiek. In de zomer Nederlands. In de jest. Nee, in de simmer de Hollandse DJ's. Hè? Ja? Armin van Buuren en Tiesto. Avicii is dan een Zweed, maar Ja. Tiesto, Van Buuren en Afrojack. Echt hartstikke leuk. Op radio ook. Goeie beat, lekker huttig die radio. Ik had net zo bot last van dat ik daar nou net meer vind dat ik daar net meer heen kan zo. Ik had er meer last van, tussen aanhalingstekens last, dat ik het wel jammer vind dat die leuke muziek er net weer toen wij 18 winnen. Nou, eigenlijk is het hetzelfde. Hè? Ja, nou, dat vind ik wel jammer. Ik vind dat hele leuke muziek. Ja. Ik wist zeker dat als het toen hier draait, dan waar het al kraakt. Ja. Als commerciële dit en dat muziek. Ja. Dat weer toen een beetje de teneur. Alles wat lekker in gehoor leidt, dat weer per definitie commercieel en verkeerd. Maar toen zo 18 wist dat we even denken begin jaren 80. Dus toen hingen we kregen we wat over de top disco, zeg maar. We zitten tussen de disco en de dance in. Ja, ik ben echt een fan van de Rolling Stones. Ja, ja. En dat soort groepen. Weinig... Net uit die tijd, maar Michael Jackson of misschien dat, ik weet niet dat hij in die tijd weer. Ja, 82 weer en toen kwam volgens mij een Thriller uit, of Bad. Ja, maar daar weet ik net zo van. Ja. Maar verder vind ik de hedendaagse top 40 muziek ik hartstikke leuk. Ja. Hè, Kensington of The Script. Ja. Super leuk in gehoor lezen en live ik leuke bands. Ja. Te zien. En in de eerst? Ja, in de eerste is het vooral Script en Kensington en dat soort jongens. Ja. En in de maaitijd? Ja, Bluff en de Dijk, de Scene. Ja. En ik had een vraag gesteld, maar ik weet het antwoord niet meer. Ik zei van, bepaalt de muziek die in humeur of bepaalt in humeur de muziek die je opzet? Nee, mijn humeur wordt nooit beïnvloed door muziek. Nee? Omgekeerd wel. Maar als ik lekker in een euforische stemming ben, in een leuke stemming, dan moet ik lekkere muziek hebben. Maar we zijn heel melancholisch, mankeliek, als iets moois juist, terwijl het helemaal net in zo'n bui wiest, maar toch die muziek wist er heen sleept. Stuurt het hij nooit? Nou, dat is dan alleen nog... nee. Nee. Nee, daar ging me net iets bij voor de geeststelling. Nee, hè? Nee. Ja. En als hij in de auto zit en er komt iets voorbij, of draait altijd in eigen muziek? Had je wat radio aan of draait altijd in eigen muziek? Nee, beide wel. Ja. Maar dan komt er toch wel eens iets onverwachts. Wat iets bij die oproept. Wees helemaal net op uitwiest. Dat je niet een heel treurig wordt, of je niet een heel blied wordt, of je niet een heel... Ja, natuurlijk. Dat is wel eens een keer een verrassend leuk nummer. Maar om te zeggen dat mijn stemming maar
materieel erop beïnvloed wordt? Nee. Nee. Nee, hè? Nee. Wat ik wel heb, die echt mooie oude klassieke muziek, Ja. daar kan ik eindeloos aan luisteren in de winterperiodes. Wat is echt mooi oud klassiek? Ja, de bekende van Mozart en van de Handel van Halleluja vind ik het absoluut een hoogtepunt. Echt weer? Ja. Maar ik vind het... Ik vind Handel of Halleluja van Handel, dat valt bij mij in de categorie, krijg zoals de vijfde van Beethoven en zo ben er volle meer, ik van Bach. Wat ik me voorstellen kan, wat ik op een gegeven moment, had je dat zo vaak gehad, is het zo afgekloven, dat ik haast net meer jaren ken dat zeg maar intrinsiek nog mooi is of goed is. Ja, In de maar popmuziek ga je dat ik Paradise by the Dashboard Light is maar misschien wel fantastisch, maar dat ken je net meer jaren. Dat is Halleluja van Handel toch dat is het verschil, het schoolvoorbeeld van. Nee, Nee? dat is dan precies het verschil tussen klassieke topstukken en popmuziek en topstukken. Ik ben ervan overtuigd dat popmuziek topstukken voor 100 jaar echt niet meer draait worden. Nee. Maar de klassiekers, de klassieke muziek, die draait zo 200 jaar nog. Maar ik heb Halleluja van Handel al jaren net oors meer als grappig bedoeld momentje in een televisieprogramma waar het in een rij komt in de slagroom taart en dan halleluja. Weet je dat ik jij dat nooit meer als een op zichzelf staand mooi klassiek muziekstuk. Omdat het zo kapot maken is toch dat clichégevoel wat er omheen hangt. Krijg ze als de vijfde van Beethoven en Ja, maar dat... Ja, maar en de 4 getijden van Vivaldi. Ja, maar dat vind ik inderdaad oor. Maar ik vermoed dat het Halleluja van Handel heeft het als onderdeel van het hele oorloop naar de Peerske, dat het de 4 getijden net. Nee. Aspecten mooi geloof. Nee. En dat het Halleluja natuurlijk wel. Ja. En daarom vind ik in Paradisum zo'n ongelooflijk stuk. Het ik ten op de stien van mijn huis stiet in Paradisum deed ook aan te ancili, dat betekent ten paradijs. De engelen begeleiden u ten paradijs. Dat vind ik zo fantastisch omschreven. Ja. En als ik dat jaar, nou, dat elke keer weer lukt het me net om dat zonder emotie om te hebben. Nee, hè? Dat soort flauwheid dat ik hem nou opzet, want dan is het te makkelijk, zeg maar. Dat is net het juiste moment. Nee, dat doe ik net. Maar... En dat haast bij klassieke muziek meer als bij orenmuziek? Ja, dat is onvergelijkbaar. Ja. Waar zit dat in? Ja. Het Roomse geloof is voor mij natuurlijk ook een hele belangrijk onderdeel van mijn hele bestaan. Mm-hmm. In al zijn facetten. Ja. En dit maakt het er ook onderdeel van uit. Ja. De hele klassieke muziekhistorie, het ontegenzeggelijk raakvlak aan mij het Roomse geloof. Ja. Ik mijn oren geloof, dat realiseer ik me. Maar ik denk dat het Rooms-Katholieke geloof een belangrijke impuls wees het voor de totstandkoming van alle klassiekers. Ja. En voor mij is dat dan, ik werd een onderdeel van het totaal, waarom ik dat zo belangrijk voor mijn hele leven vind. Mijn hele leven. Ja. Ja. En dat had al je verbonden met mijn koor, de muziek en het
gevoel van het kerken en of Als je de winterperiode is ontegenzeggelijk een meer geloofsperiode. Maar Christ en de omloop naar Peersen. ja. Naar Peerske. Die periode die is daarin, dat binnen donkere dagen. Ja. Dan ben ik meer in de stemming voor klassieke muziek. Daar is ik meer tijd voor klassieke muziek op zo'n moment. Mhm. En de relatie met die periodes, die is er gewoon, die kennen we al eer. Mhm. En dat is op dat moment ik wel meer manifest. Dan in een simmerperiode waar het al wat minder dominant aanwezig is. Dan is het leven niet leuker. Dus dan hoeven we net zo na te denken hoe al die... Nee. Nee? Nee. Ik ben blij dat het er onderdeel van uitmaakt zie. Ja, hè? Er is nog steeds oetsjoegen religieus, hè? Ja, hoe zo Rooms-Katholiek, ja. Ja, dus zelfs dat Ja, maakt het verschil in oetsjoeging ten opzichte van protestantisme? Of is het gewoon een cultuurkwestie van daar ben ik net mee opgegroeid en dat... Nee, voor mij is dat een fundamenteel verschil. Ja? Wat is het fundamentele verschil? Dat had zoveel verzetten. Dat is sowieso het wezen hè, van de Rooms-Katholieke kerken, maar het verschil tussen avondmaal en communie. Ja. Wat een hele wezenlijk onderdeel is tussen het verschil van katholiek en protestantisme. Het lichaam van Christus is dat, hè? Ja. Ja of nee? Wat voor protestanten vloek in de kerk is ongeveer. Mhm. Dus dat is een ding. Maar als ik zeg wat voor fantastische culturele historie die Roomse kerken teweegbracht heeft, versus wat de protestantse kerken een historisch erfgoed net. Die begon met de beeldenstorm. Dat we even een oorwedstrijd als wat je dingen hebben. Maar gelukkig is er in Rome bijvoorbeeld nog ontzettend veel oerbleun en rinden maar als roen. Ja. En hij wist wat de Roomse geloof voor de hele historie betekend heeft. En dat is gelukkig nog helemaal oranje. Mhm. En de eerste is op dit moment die Roomse kerken vind ik nog een bakermat van conservatisme. Ja. Of een steunpilaar van conservatisme, maar wat mij betreft echt nodig is om überhaupt te voorkomen dat we met elkaar in een versnelling terugkomen van vernieuwingen die we volgens mij op termijn al ontzettend volle speed van krijgen. Like what? Nou, ik ben bijvoorbeeld overtuigd voorstander van abortus en euthanasie. Ja? Die wordt altijd over in kamp gekeerd in die discussie. Je bent altijd zin of voor abortus en euthanasie. Volgens mij zijn dat twee hele wezenlijke dingen, abortus en euthanasie. Dat weet ik. Voor mij is binnen het hele wezenlijke verschillen. Maar principieel ben ik zin beide en steun ik de hele visie van de Roomse kerken daarin. Waarom? Omdat, en daarom ben ik blij dat ze het lef hebben om zelfs in deze tijd, waar het in principe niet echt bon ton is natuurlijk om dat maar te blijven verdedigen, dat standpunt. Ik ben blij dat nou iemand een anker durft u te lezen. Om te voorkomen dat mensen al steeds verder gaan in uw visies. Ik vind het bijvoorbeeld heel erg dat er discussies gaande binnen op het ogenblik dat je jonge mensen al het recht jouwen om te beslissen over euthanasie, ja of nee. Ten opzichte van een periode van 15 jaar is dat wel een volgende stap verder. Want ik vreeg me jou of een jong mens zich de consequenties overziet van die beslissing. Waarbij ik niemand het recht wil ontzeggen, en ik net wil zeggen dat iemand die in die omstandigheid zit, dat het net afgrijselijk is. Ik een jong mens kan ondraaglijk lijden. Maar kan een jong mens die ondraaglijk lijdt de beslissing nemen om dat te dwalen of net?
En als nou... En 15 jaar geleden durfde niemand nog die discussie te beginnen. En nou doen we dat wel. Maar dat komt omdat we ooit die grens oerstap gingen binnen van... Ja of nee, zijn euthanasie, zei ze. En 15 jaar later... willen we die discussie voeren gaan. En wij komen er nou in. Datzelfde geldt een beetje voor abortus. Want Maar dat getuigt toch abortus, van dat gebrek aan vertrouwen in uw menselijke vermogens om ethische kwesties te beoordelen. ja, maar de mensen... Ik vind Als dat je dat vertrouwen net, dat wij nee, ik heb dat als vertrouwen net. Want ik zie ermee steeds meer groeien naar... ze willen alleen nog maar het allerbeste. Dat voorbeeld van abortus is daar in één adem mooi te noemen. Want ik verkondig vaak, als ik een discussie heb dat ik er zin ben. Dan komen ze met hier met het voorbeeld... Ja, maar stel je voor dat je dochter wordt verkracht. Ja. Ben je er dan ook tegen? Ja. Ik vind de vraag unfair. Maar omgekeerd is het toch hetzelfde. Toch te zeggen in die euthanasie kwestie van... Ja, maar stel je voor dat het allemaal ben je dat zelf net beslissen kan. Dus door broekstek dat voorbeeld van dat specifieke, redelijk specifieke geval... om de hele range van euthanasie net te willen. Dat is toch hetzelfde als die kennis die je zei van stel je voor dat je dochter wordt verkracht, die broek die in je uit was om de hele range te beoordelen. Nee, maar omgekeerd voeren we nou die discussie over die jongeren al om die beslissing te nemen, ja of nee. En dat vind ik zorgelijk. Dat is een volgende stap in die hele discussie. Dus ik ben blij met dat anker. Maar is de... Ik snap die zorg. Het lijkt me volkomen logisch dat je die zorg gaat. Van, kan dat wel mooi bij en geven we daarin net te vier. Maar om dat te broeken als voorbeeld om te zeggen van... Dan moeten we helemaal geen euthanasie wijzen. Dan ontneemt zo daarmee toch ik die 80-jarige die een slimme ziekte had en dat laatste lijden net meer ondergaan wil, ontneemt ook toch ik zijn zelfbeschikkingsrecht. Nee, maar gelukkig ging ik daar net over. Ik zei ze alleen... Nee, maar dat steunst de lijn van het kerken. Dus in die zin is dat net mede wolhoeven natuurlijk. Misschien is dit wel een beetje een makkelijke keus. Men het... De wetgeving leidt er nou, het mooi. Ja. Of ik het zelf wil of net doe, dat is mijn keus. Ik ben blij dat is eigenlijk de kern van mijn betoog. Ik ben blij dat de Roomse Kerk dat anker uitgooit. Om te voorkomen dat we nog verder die kant op gaan. Ik zal nooit zeggen van, we moeten die wetgeving weer ongedaan maken. Het leidt er nog een keer. Maar dat er leidt hier die wet er net hoeven te komen. Wat mij betreft net. Maar daar mooi. Maar ik ben net hier die site die wetgeving moet ongedaan maken worden. Nee, oké, maar als het leidt hier die wet er net west en hier dus die 80-jarige die zijn laatste ellende net mooi maken wil, die hier dat zelfbeschikkingsrecht net kregen. Ik vind dat een stap in de verkeerde richting. Ja? Ja. Is het... Maar de vraag kwam voort uit het feit dat ik blij ben dat die Roomse kerken die keuze maken en dat anker uitgooit. Zelf ben ik een principieel sjen, maar ik ben net in die site dat wetgeving ongedaan moet maken worden. Ja. Want ik ging daar net alleen nog hoor. We leven hier misschien al in een democratisch land en daar hebben we beslist. En mijn zorg aanschouw ik de ontwikkeling. Maar als een van de zontje miljoen. Ja, maar waarom zet je dan het vol in voor om die discussie? Tuurlijk lezen de grenzen. Nou, heel gechargeerd en dat roept een hele conservatieve Amerikanen. Ik wil eens van pas op, wanneer in Nederland maakt ze de mensen al leren voordat ze in het ziekenhuis komen. Als extreme bankpraterij van die euthanasie-regeling bij u. Waarom maken ze die net hut voor het opzieken van die grens en het voeren van die ethische discussie? Maar als uitgangspunt
De wet is er. En het is, vind ik dan, ik praat nou even van mezelf, goed dat mensen die het goed bij zin binnen het recht hebben om te beschikken te maken over hun eigen leven en dingen. En natuurlijk zitten er enge kanten aan, zeg maar, aan de ronde van dat verhaal. Moeten we dan net hoe die rand discussiëren in plaats van dan zeggen van ja, maar eigenlijk is die hele doos net goed. Ja, maar dus waarom maken ze die net sterk? Nou, dat is dus een onderwerp waar ik me net druk om uit zie. Het enige wat ik zeg is dat dit mijn persoonlijke mening is. En dan gooi ik een liedsankertje uit samen met de Roomse kerken en net meer dan dat. Ja. Maar ik ging dit net als een speerpunt van mijn hele handel en wandelmaatschappij. Het is ik maar een mening van een van de 17 miljoen Nederlanders. Maar wel interessant hoor. Misschien nogal afwijkend, maar dat Ja. van. En daarom interessant. Maar net met de bedoeling om het helemaal te verhoren. Ik zei het en ik hoor mooi de Roomse kerken. Daarom ben ik blij met het instituut. En hetzelfde geldt in principe voor abortus. Dat werd elke keer de discussie verder gaat. Wanneer. Want het maai al dit, het maai al dan, het maai al dan. Wat is nou een optimaal mens dan? En dat, ik weet dat ik wel in bevestigd, 1 keer per jaar hebben we in de Heerenveen Skybox een jongen waar wel in een geestelijk gehandicapten. Dus merendeel mijn Down-syndroom, net al eer, maar merendeel wel. Uitnodigen. Ik ken niet zeggen, dat is de leukste jongen van het hier. En ik weet, ouders die dat ook komt, dat is een mega dreun. Maar toch binnen het ik mensen die recht hebben. En we moeten waarschijnlijk accepteren dat net iedereen volmaakt is. Want dat maakt het juist de hele wereld zo interessant. Er zijn meer en minder volmaakte mensen. En als Ja, we maar de willen basis van de abortusdiscussie gaat natuurlijk net over als je gehandicapte bent of foetussen of embryo's waarvan je denkt dat die gehandicapt worden, dat je die verwijdert. De basis van... De discussie wat ik al voer. Ja, die discussie wordt voort, maar het is net de basis van de Ik abortusdiscussie. weet het, maar dat weet ik net op de basis van euthanasie, dat jongeren. En dat is elke keer wat ik probeer te betogen. We gaan stapjes verder. Ja. Dus dan ben ik blij dat er iemand een anker uitgooit. Zodat we net in vliegende vaart terugrollen. Maar hopelijk toch elke keer weer even een stapje terug door en denken... Hé, ben we nou nog wel op de juiste weg? Ja of nee? En dat is een zekere vorm van conservatisme. Nou, ik ben blij dat ik dat heb. En dan had meer vertrouwen in de ideeën van religie als in de ideeën van wetenschappers, ethici, filosofen op dit onderwerp? Nou ja, ik voel me er meer verbonden mee, ja. Ja. Omdat ik de zorg heb voor meer zorgen over die visie die de ethici op dat gebied hebben. En mogelijke uitwassen en stappen die daarna nog volgen. Ja. Maar dat is dus... Ik heb een protestantse kerk, als daar al in je voice is, de Roomse kerk heeft natuurlijk in je voice vanuit het Vaticaan. Ja, hadden de protestanten absoluut net natuurlijk. Nee, maar mooi, die voice vanuit het Vaticaan maakt het dat wel, dat hele Roomse geheel, tot een heel mooi instituut. Samen sowieso ik maar de hele geloofsbeleving in de kerken. Al ben je net gelovig in een Roomse kerk en daar hoef je nooit te vervelen. Nee, dat gebeurt genoeg. Ja. En dus genoeg te sjen. En ook schrift dan maar eens even om die hele zo'n prachtige Kuiperskerk of Ja. wat dan ik. Hè? Ja. Ja. En haast dat, is dat plezier of is dat een anker? Of is dat gewoon een gevoel van, nou ja, in die hele snelle hudde wereld werd ik mee in beweeg, even een oerke loskomen van dingen? Had het iets spiritueels voor jezelf? Ja, sowieso.
Maar net als een doel aan zich om een oerke los te komen, Mhm. ik draai het wel om. Het is het enige moment in een hele week dat ik uit principe net op mijn mobiel zit. Ja. Dat is tijdens het hut erin zelfs nog wel, Ja, maar net in het kerk. nee. Ja. Als ik bellen word onder het hut erin, dan neem ik inderdaad wel op. Ja? Ja. Ja. Over het algemeen is het daar redelijk snel terug dat ik hut draaf. Maar, Dan zegt hij, ja. En dan, of zoiets. ja, als je bevestiging nodig had, dan ben je gewoon heading aan bijlid tijdens het hut erin. Dan zou er ja. Nee. Dat is Maar niet- in het kerk neemt ze net op. Uiteraard. Maar ik zeg ik net Uiteraard. op dat ding. Nee. Nee. Ja, god, ik kan hoe het kerken praten. Maar ik ben zo... Nee, ik lees het met mezelf. Ik ben gereformeerd opgegroeid. Ik ben inmiddels overtuigd atheïst, maar ik ben tot lang in mijn volwassen leeftijd protestant geweest. Gereformeerd en christelijk gereformeerd. Bij mij kwam het omslagpunt toen wij bijen kregen. Want tot die tijd, en toen was ik dus ik al lang volwassen, iets vergelijkbaars misschien maar was het ook nou schetst. Dus dat ik het lekker vond om daar te zitten en om hoe dingen na te denken. En ik vond het lekker, dat speelde bij mij heel goed mooi. Ik vond het wel lekker om een soort zienloer te jaren, dat was nou niet eens schetst. En heel vaak, die kerken werd bij elkaar behoorlijk conservatief. Heel vaak wie ik het er eigenlijk helemaal niet mee eens. Maar vond ik dat helemaal niet slim. Want wij zitten, mijn vrouw en ik, figuurlijk soms op het achterste bankje. En dan dominee dan van alles vertelde hoe hij zijn dingen om zegt. Bijvoorbeeld abortus en euthanasie. En ik weet er net mee eens, dan vond ik dat net slim. Want dan vond ik het toch prettig om te jaren dat hij dat zei en onderbouwde, zodat ik daar nooit denk van waarom vind ik dat ik wil of waarom vind ik dat net. Totdat we bij kregen. En toen dacht ik van ja, maar dat zijn eigenlijk zoveel dingen waar ik het net mee eens ben. Hoe kan ik mijn baan in zo'n instituut opgroeien leren? Want eigenlijk zet ik mijn baan hier in dit instituut Del. Of zetten wij ons baan in het instituut Del. En ik zat aan zijn opgroeien. En ik in eigenlijk maar de jerms zien om elkaar. Of om elkaar. Nou, je zit de chef van, nou jongens. Op je aan een tol wil binnen, of 14 of 16. Dan moet je meer zien in opstand komen. Want er klopt natuurlijk niks van wat hij zei. Ik denk dat is natuurlijk heel raar om je baan opgroeien te laten. In een systeem. En wil je eigenlijk hopen dat ze het in opstand komen. Dus ik bedoel te zeggen, er zit verschil. Want toen moest ik mij erin en daarmee conformeren. En als je als volwassene alleen nog maar jaren naar wat dominee of pastoor zei en je bent er net mee eens, dat hindert niks. Dat schrijf je nooit tegen. Maar als je dat nooit moet je beren of moet je gezin horen, dan is het toch van nou ja, het is voor mij dan misschien wel een beken of een anker. Waar ik het soms wel, soms net mee eens ben, dan hindert dat je niks. Maar is dit nou het instituut wat u in een moderne maatschappij leiden moet? Werd ik mijn baan in opgroeien laten wil en daarin mooi in laten wil? Nou, ik heb dat altijd wel hoop, ja. Ja? Ja, Had het ik hoe aan of net? ja tot op zekere hichte. Had ze nooit dacht van ik hoop dat ze het zien in opstand komen letten? Nee. Dat ze denken van Integendeel. jeetje, wat een poppenkast? Nee, dat zie ik wel heel jammer van. Ja? Dat is dus ik net zo. Nee. Maar viel je helemaal zo lang in dat instituut? Ik ben net 10 of 20 of 60% onderdelen waarvan je denkt van ja, dat vind ik eigenlijk niks, maar doe maar. Of dat kan eigenlijk niet, maar het hoort bij het feestje. Ja, het percentage kan ik daar in dat kader net noemen, maar in mijn eigen wat uitvergrutte misstanden is natuurlijk een onderdeel wat net kan. Nee. Ik heb wel een beetje het gevoel. Ik moet dat bewust niet nemen, want het vond ik eigenlijk een te makkelijk voorbeeld. Ja, maar ja, het is wel een punt wat ik als echte katholiek
natuurlijk net iets is waar je op trots zou binnen. Nee. Maar ik heb wel het gevoel dat er toch de buitenwacht ongrepen is om er eens heerlijk zin om te Skoppen. pissen. Ja. Waarbij ik die misstanden net bagatelliseer. Mhm. En ik geloof ook net dat het oedreun is. Mhm. Omgekeerd vreeg ik me wel al of het elders in de maatschappij in diezelfde periode ik net voorkwam. Ja. Wie het alleen nog bij de Roomse Sjerken of wie het elders ik een probleem. Op skippersinternaten of op... Maar Ik je, heb- het ik durf fenomeen geen dingen te internaat wie noemen natuurlijk... omdat ik het net weet. Nee, maar dat fenomeen internaat had natuurlijk heel belangrijk geweest. Hè? Dat een heel soort band geïnterneerd winnen. En dat de macht van die mannen weer. En daarin is de katholieke kerk natuurlijk in die zin de grootste institutie. Prima, Die... maar net bij exclusiviteit. Nee. Oké. Als enige. En op dit moment is het, voor zover ik dat zeg, wel het enige waar het elke keer weer oppopt. Ja. En is dat dan terecht? Ik denk dat het meer op volle bredere schaal ik plak voor net. Maar ik heb er geen bewezen en geen voorbeelden van. Nee. Nee. Maar het weer wel de tijdgeest dat je alles wat je kwam verzwegen. Ja. Niemand durfde met dat soort dingen uit te komen. Nee. Want dan lag de schuld bij degene die maar uit het probleem kwam. Maar het is echt een beetje hetzelfde wat PvdA zo komt. De morele standaard en in dit verband de ethische standaard, die wordt toch tjerken zoveel heger lijn. Als die dan een misstap beginnen, dan is de afstraffing natuurlijk, of de afschuw volle groter. Een VVD'er zal net zo snel aanrekenen worden op principiële kwesties als een PvdA'er, omdat, of alles wat nog linkser is, omdat die al een orde morele standaard heeft. Dus het is ook een beetje de tragiek van degene die de hoge standaard heeft. Dat is een punt, Ja. zeker. Maar dat betekent net dat je derlinnig, derom, hoe hem het, maar misschien het is een, hoe wie het elders. Desalniettemin, ik bagatelliseer het absoluut net. En wil Had het een zwarte bladzijde. Het had hij net tot twijfeling gebracht als dacht van oei, ken ik dit riemje mooi mijn kerkbezoek? Nee, dat brengt me eerder wat in opstand. Ja? Om het juist vol te doen. Ja. Ik heb wel wat Daar, rebels. daar steekt de rebel de kop weer om de Ja. deur. Ja. Dan kom ik even in opstand. Ja. Dus dan is het 2 keer per week in het kerk. Nee. Ik zou daar toch net meiden. Zo. Nee. Dat zie bij alle religies wel in hele extreme mate. Hè. Mhm. En daar ben ik wars van. Hm. Het is meer de filosofie van nu en hopelijk ook daarna. En ik heb een aantal passages van Reven die daar fantastisch bespiegelingen hoe je houden. Nou, Ja, ik heb ze aan het dat paraat. is het al aan. Die heb ik in mijn tas meer direct naar bij me. Hm. Maar Reven wie er natuurlijk een meester in, hè? Ja. Ja. En Maar ik vind die vorm van dat level van geloofsbeleving, Ja. sec als het seculest, daar heb ik wel wat mee. Dat herken ik. Zat er even dat beschreven. Ja, Het feestje, wat hij ervan maakte. En hij joeg er zelf een twist om ja, die het relativeerde. ja. Maar wat het Maar zeker heel veel net is- katholieken vonden het helemaal net zijn plezier in natuurlijk. Nee, maar dat wie wel in die tijd. Ja, En vinden heel veel katholieken dat nou wel plezierig? Ja, ik denk dat het nou meer... Had je zeggen dat God een ezel is? Nou, maar daar doe ik Ja. net op. Hm? Daar doe ik net op. Nee. Het is meer het leven, het vergelijkbare passage is er van Reven. Het leven hier op aarde is al een feest. Straks hebben we het in de hemel. Waar hebben we het met z'n allen aan verdiend? Ja. Dat level, dat Ja. herken ik. Oké. Maar
Het is hier al een feest. Hij zei tussen de regels toch. Mogelijk daarna ik nog. Het geheel is natuurlijk fantastisch. Maar is dat ook een level wat in de kerken zit? Of was het zelf van makers? Nee, dat is mijn... Ja. Maar dat is een... Ja. De garantie, die ken niemand jou. Ik net. Pretendeer ik net. Nee. Ik ken niet de garage, ik net jou. Nee, maar ik geloof erin. Maar het geloof zit wel helemaal in teken daarvan. Toch? Ja, dat is het wezen van het geloof. Ja. Hè? Ja. Maar het ziet er... Maar moet je dan het hom of kuit kiezen? Moet je dan het zeggen van... Of ik geloof erin, want het is zo belangrijk. Dan zit mijn leven ik in teken ervan. Of ik geloof net, of ik twijfel. Maar dan ken ik dat ik net zei in Leeuwen, zat ik er eigenlijk in Leeuwen moeten zoeken. Of zat het kerken wel dat ik daarin Leeuwen. Of zat de pastoor zei dat het is. Want dan relativeert het zelf. En dat is op zich net onlogisch. En heel veel mensen doen dat. Maar daarmee maakt het ook minder belangrijk als het kerken willen zoeken dat mooi is hoest, of net? Ja, maar misschien het woord niet naar moeten lezen die ik net zei heb. Ik vermoed dat iedere gelovige een stukje vorm van twijfel heeft. Maar dat overheerst bij mij net. Nou, dat is de mate. Ja. En om het daarmee min of meer wat oud en wel als niet helemaal gelovig zoals de kerk dat wil. Ik ervaar dat net zo. Nee. De Roomse kerk had mij nooit verbeden om die twijfels van nou en dan eens te hebben. Nee? Sterker nog, dat jerk heel vaak waarom. Dan ben ik momenten dat ik die twijfel net heb. Nou, Dat is het zeker wist. gun me dat dan maar. Ja. En daarin ben katholieken en ik oors als Ja, dat denk ik wel. protestanten? Ja. Toch wel vrijzinniger in die zin. Minder dwingend misschien? Ja. En dat is wat luchtiger en wat makkelijker. Ja. En blijer ik wel eigenlijk. We kunnen daar heel makkelijk mee leven. Ja. In die zin is Reven natuurlijk wel een sprekend voorbeeld. Maar de Ut was een dagen later. Ja. En bij mij weer zo, toen ik daarvan afstapte, ontstond er meer ruimte om orenfilosofen te waarderen. Of om oren kunsten te waarderen. Omdat het net algemeen meer in teken hoefde te staan of net ophang hoefde te wijzen aan de moraal van de religie. Ik heb eigenlijk pas heel laat geleerd, toen ik op kermis ging, kwam ik in een huis met een overtuigd atheïst. En daar leerde ik eigenlijk pas van dat die ook hun eigen en zeer weloverwogen morele standaarden hien. En dus dat zei iets over, omdat die moraal bij ons altijd aan religie koppelen waren. Dat ik eigenlijk pas later waardering in ben. Dat er ik oren morele normen binnen of oren morele uitgangspunten binnen. En dat filosofie en wetenschap eigenlijk veel belangrijker binnen als dat wij religieuzen altijd tochten. Maar ik heb dat als zodanig nooit ervaren. Nee, hè? Er zijn meer waarheden. Ja. Dat is ik altijd mijn opvoeding geweest. Ja, hè? En dat sluit onderdeel van Roomse kerkenwezen net uit. Ik kan heel veel respect hebben voor bijvoorbeeld leden van de SGP.
Waarom? Vanwege hun consequente opstelling? Zeker, Mhm. ja. Ook als dat om een kwestie gaat waar ze totaal mee oneens bent, dat is Ja. dan wel dat respect hast. Zeker. Ja. En dan probeer ik heel erg in waarde te litten dan. Ja, hè? En ja. Ik heb bijvoorbeeld heel goed opzitten maar de tot voor kwart enige SGP-gedeputeerde uit Zeeland. Ja, Daar ging ik 1 keer per jaar maar uit eten. ja. En dan filosoferen over van alles en nog wat. En ben wat lang het altijd is. Mhm. Maar zeker maar behoud van respect naar hem daar. Ja. En dan kijk dan ik wel weer. Daar kijk ik nog wel wat van leren. En Mhm. omgekeerd erger ik me dan over die mensen die dat ze makkelijk op hun oudjouwen. Ik heb bijvoorbeeld een vrouw van mijn SGP-achtergrond die we Del zetten als een type Ja. wat niks te vertellen Nee, heeft, volgzaam. slaaf, samal achterna rint Ja. en aardappels kookt Ja. enzovoort. Ja. Ik heb Jos van Heukelum, zijn vrouw. Jos die nam dus afscheid als gedeputeerde. Ja. En toen mocht het hele nageslacht, en dat waren er 8 den, plus aanhang, plus kleinkinderen, dat was een compleet koor. Mhm. Die waren Delzet. En oma die sting daarvoor, Ja. dus de vrouw van Jos. Mhm. En die zet het hele koor der Del. Mhm. En die moest dit en die. En er was niemand die niet deed wat oma zei. Nee. En Jos, die deed precies wat zijn vrouw zei. Dus die hele karikatuur van die slaafse vrouw, daar klopt helemaal niks van. Nee. Zij is gewoon thuis de baas die de boel daar draaiende hoort. Ja. En volle meer is dan dat volgzame sloofje. Waar wij buiten die SGP-gemeenschap zo graag die vrouwen voor horen. En dat heb ik zelf mijn eigen voorgesteld. zij mooi net stemmen in Tjerken, waarschijnlijk. Want zij had geen beslissingsbevoegdheid. Altijd om kerkelijke beslissingen is. Zij mooi haar net, nou misschien krijg ik maar goed, dat is een moeizame kwestie natuurlijk. Haar net kandideren als kandidaat politicus in een gemeenteraad of in een provincie. Dus zij kan wel heel sterk de sterke man wezen. Ik kom mij een beetje steen, ja, omdat ik die warmte wel eens even viel hoor. Zij kan wel die sterke rol als mem hebben, maar er worden haar natuurlijk wel een heel soort dingen ontzien. Dus zij komt in een bepaalde kracht, dus kent die kracht van haar, maar wel in een specifieke rol. Ja, maar En zij had net alle vrijheid om elke rol om te nemen die ze wil. toch mooi zie ik zij in beweging dus, dat is juist. Ja. Want dat schetste ze zelf al. Mhm. Ze mochten zich überhaupt nooit kandideren. Mhm. Het is ten opzichte van u's meetlat heel erg vierachter. Maar 100 Ierlien, precies 100 Ierlien, hier bij u zijn vrouw en ik een kiesrecht. Nee, dat klopt. En daar gaat het misschien ietsjes minder snel. Jantje Santje, toch? Ja. Dus we maar in je wacht, dan houden we die 100 hier gewoon. Ja. Precies. En daar gaat het langzamer. Maar om daarmee een hele gemeenschap oud te... Mhm. Dat vind ik onterecht. En als ik dat dan lees in de krant, dan denk ik, jongens, waarom nog zo makkelijk? Verdiep je nou eerst eens een keer wat meer in wat er echt gaande is en oordeel dan. Het is zo makkelijk om altijd te oordelen en te veroordelen Ja. zonder een vorm van verdieping. En altijd nou een veroordelen en veroordelen. En belediging, maar altijd nou een wel gemikte, maar hele harde belediging is van een cabaretier die dat willens en wetens docht omdat hij iets forceren wil. Of het nou jegens een SGP'er is, of jegens een koninklijk huis, of jegens wat ik maar in de maatschappij. Hast je daar dan volle respect voor, of hoort überhaupt net van een belediging? Ik denk namelijk dat het soms belediging en een hele vieze
klap uitdelen misschien wel eens nodig is om een ontwikkeling te forceren. Ja, maar ik heb altijd één belangrijk principe, houd ik heeg. Altijd respect voor iedereen. Ja, maar Ik vind iemand beledigen... Maar altijd respect, forceer je soms net iets. Nee, maar ik denk dat weinigen zullen zeggen dat ik permanent niks probeer te forceren. Maar dat gaat altijd met behoud van respect. En ik gaat echt mijn knuppels in het hoenderhok. Maar beledigen vind ik een grensoverschrijdend. Maar een cabaretier forceert wel eens zonder behoud van respect. Ja, maar dat vind ik dus ook onacceptabel. Ja? Daar ken ik niks mee. Nee? Heel goedkoop. Of wel doordacht en moedig om te proberen iets aan de kaak te stellen. Nee, maar dat is, voor het algemeen is het erg goedkoop. Ja? Maar krijgen sommige instituten of instanties of mensen net te vol respect? Als je altijd respectvol praat over het koninklijk huis, dan kun je haast net meer discussiëren over of dat wel of net van belang is. Als wij 50 jaar geleden had Jozef Luns uit het vliegtuig stapte, dan zei een journalist, zijn excellentie heeft een goede reis gehad. En als nou een minister waarom komt, dan krijgt hij hele hudde en kritische vragen. Die misschien soms ook wel toch een hoogwaardigheidsbekleder als een respectloos jongen worden. Maar daarmee kun je wel verder komen als maatschappij. Als je alles met respect behandelt, dat bedoel ik, kom je soms net verder als maatschappij. Die is het op beledigen. En ik vind beledigen oer de grens. En ja, maar dat is toch hetzelfde? Ik probeer beledigen en respectloos bejegenen, is toch hetzelfde of net? Nee, dat beledigen vind ik nog een grens erger. Ja? Ik probeer iedereen altijd maar respect te bejegenen. Dat is net een absolute voorwaarde. Dat ken ik wel zonder respect. Maar beledigen is een volgende gradatie in mijn terminologie. Ja, en dat was net. Dat was net. Nee. Dat accepteer ik net. Nou, ja, als ze mij beledigen, dan kan ik wegen leefspel, maar dan doen ze dat. Maar ik zou dat omgekeerd nooit wel. Nee. En als hij je beledigd, ligt dat bij die dagliedje of is dat een reden om weer te heup te zitten? Nee, maar ik kan me zo net... Is nooit beledigd? Nou probeer ik een voorbeeld van te bedenken, want dan kan ik er wat adequater op reageren. Ja. Had nooit een keer in iets heel lelijks zijn? Echt persoonlijk lelijk, waarvan ik denk van jeetje. Nou ja, ik vind een belediging als mijn integriteit in twijfel trokken wordt. Ja. Opzichtig. Want die is buiten elke discussie, die is net een discussie onderhevig. Integriteit vind ik een fundamenteel ding. En er staat in twijfel. Maar als dat zo het stelt, dan juist een oor, misschien een komers om überhaupt te twijfelen over in integriteit. Nee. Hij eist dus eigenlijk ook dat hij het op voorhand van de Leeuwen maakt, dat is dan tegen best. Ja, omdat als hij dat in twijfel trekt, dan moet je daar wel gereden of ontoonbare bewijzen voor hebben. Volgens mij is dat net zomaar in het algemeen even aan. Dat zoek ik een ernstige beleving. Nee, dat snap ik. Maar de andere kant van die medaille is dat het van tevoren eist dat hij die integriteit ter harte neemt. Ja, Zonder dat die tegenstander daar misschien het bewijs voor had of reden voor had. Nee, nou, dat is zo. Dat vind ik een voorwaarde. Ik hoop dat mijn opstelling zodanig is dat die integriteit nooit in twijfel getrokken wordt. En als dat ongefundeerd gebeurt, dan zou ik dat een ernstige belediging vinden. Gebeurt het wel eens? Nou, ik vind bijvoorbeeld, wie in het Jedro, dat er dus zijn wordt dat ik vanuit mijn eigen ego naar Heerenveen stap ben. Ja. Nou, dat is in essentie is dat een integriteit in twijfel trekken. Maar dat voel ik van een domheid dat ik daar net lelijk om wezen kan.
Dus het is een vorm van integriteit in twijfel trekken. Maar in een wereld die ik sowieso net al te serieus neem. Dat is betaald voetbal. En dan ik nog op een manier die net serieus te nemen is. Dan kan ik daar net lelijk om worden. Want ik vind dat gewoon domheid. Maar als het in het zakelijk verkeer mijn integriteit in twijfel vertrokken, dan zou ik dat wel heel ernstig vinden, ja. Is er wel eens echt leuk om worden op zoiets? Nou, ik probeer me... Is het überhaupt wel eens echt leuk worden? Ik had nog net murken, ik had nog niks van die jet. Waarvan ik dacht van, goh, hij zei het misschien net, maar dat weer iets, dat had er verskorende hels het plafond uit zijn huis vlokt. Nee? Nee. Kerst dat net? Kerst dat gevoel net, bedoel ik? Nee. De behoefte net om... Nou, ik probeer een voorbeeld te bedenken. Nee, ik kan er echt net een voorbeeld van bedenken. Nee? Dat ik woest van woede worden ben of zoiets. Nee? Uit machteloosheid. Dat is vaak de trigger tot lilkes natuurlijk. Een soort machteloosheidgevoel. Ik vond toen u dat contract van Friesland aannom waar, dat vond ik toch wel ontzettend onrechtvaardig. Ja. Maar om nou te zeggen dat ik de ziedend en briesend van toch dat we hier net zo. Nee. Dat we hier ernstig teleurgesteld. En dan komt ik meteen de volgende fase in mijn manier van denken. Hoe lossen we dat dan op? Ja, maar dan ben je dus net machteloos. Dan ben je probeer ik het dan meteen weer op te lossen. Die beste vriend van die, die het vierste betiet overleden is. Daar is niks van, dan ben je volstrekt machteloos als er ook iets gebeurt. Maakt hij dat net woest van lulkes op dat moment? Nee, Wat een onrecht van zijn jongen. Wanhopen van verdriet. En als die foto's, ik heb die foto's op mijn iPad. Max ze zien? Ja. Maar dan, misschien moet ik dan eerst even het hele verhaal ervan. Ja. Maar ja, maar mijn leeftijd. En de hoeveelheid... Mat wij even plassen. Best. En zeker had de kjeld, dan ik nog op een blaas slaan. Dan kom je maar en hij stond de titel om even... Maar reumatische ledematen komen weer aan zijn uit. Nou, Ken ik iets intussen van dat je kleermaatje eten, drinken of zo? Of zo is het nou, ik vind het eten, dat is heel raar, maar dat heb ik nog net zo... Een banaantje vind ik zo meteen wel lekker. Ja, kist krijgen. Ik heb zelf helemaal nog geen zin in warm eten of zo. Dus als dat we er beide geen zin in gaan, doen we dat gewoon net, ja? Nee, op een of andere manier heb ik die behoefte, ik net. Nee, ik net. Ik hoor dat ik net voorspellen wat er van behoeftes zou komen. Ja, nee. Normaal heb ik altijd wel zin in iets warms of zo, maar misschien omdat we warm praten, weet ik veel. Maar een banaan heb ik direct wel zin in. Ik eet in Wien even bij... Wien en banaan is een combinatie van niks natuurlijk, hè? Maar ik ben wat dat betreft een barbaar. Een culinaire barbaar. Ik eet in Wien even bij en ik pak een banaan. En misschien direct wat chipjes, ja. Dat is wel lekker. Best. Daar waren wij adviseerd om een zaklamp mee te nemen. Dat is een hele goeie. En die zit hier. Ah, ik ken hem, ja. Gewoon een kwestie van draaien. Ja, dit is een hele goeie. Alsjeblieft.
Lukt het? Hup, Ja. dan staat het door. Ja. Kookplaatsjes om ons zetten, zijn collega's. Daar word ik wat warmer van. Dat had ik helemaal niet, hè? Ja. Ik krijg deze net meer. Die ik verdij in get, nou aan de andere kant. Oh. Met een banaan erbij. Wat wetter erbij. Ja, die hele volle wie van die volgens mij, hè? Oh, Ja, maar, want volgens mij heb ik hier gedronken. Was ik wel eens een keer inpakken. Ah. Dit ding is net heater, hè? Nee. nee, wat dat betreft is het een survival-tocht. Ja. Ik kan mijn werk wat dichterbij zetten nou. Nee. Kost hem vinden, de Dixie? Ja, maar zonder zaklamp weer dat risicovol worden. Ja. Zo. We zitten mooi bij een dame van 88. Ik denk nou, die maar begeleiden maar dan naar het toilet nachts. Oh, dat wordt inderdaad.
Dat wordt inderdaad. Ja. 88 hier. Achie van der Meer, daar staat wel eens een boek van lezen? Nee. Maar nu is een iPad bij, die zou dus met foto's Ja, van die vrouwen. nou ja, van de foto en wat er nou nog gebeurde. Een jeugdvrouwen of is het een letter? Ik ken het hele verhaal net. Nee, het is in die zin bijna een waanzinnig verhaal. Ja. Maar ik peuzel eerst mijn banaantje even op. Weer van die heaters is ook wel een oplossing, ja. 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 Maar dat wil even wel. Ik denk trouwens dat dit wel helpt, want ik viel hem wel wat. Ja, ja? Ja. Ik denk dat hij meer dogen dan dat kacheltje. Ja. Ja, hè? Ja, maar. Met wat demmers zitten dan straks. Ja. Pak deze stoel maar, dan zit het nou al maar rechts in. Viel het? Ja, het Scheelt, geldt hè? inderdaad. Nog wat warmte, ja. Ja. Dit is een screen, hoe heet zo'n ding? Screensaver screen, van ja. mij. Van mij en mijn man. Recent? Ja, redelijk recent. Hoe oud is hij nou? 83. Ja. De staren we u door ondergaan. De zon, denk ik, in de winter. Ben je hem thuis? Bij u achter. En je mem had een ongetal. Hersenbloeding en Ja. 10 jaar zo. Is er nog goed bij, dit nemen we net op, die code. Oh. En had je niet eens jongen, ik heb er mooi die horen voor. Is hij nog goed bij of is er daar toch Nee, zij is goed bij, maar kunnen dingen net weer onder woorden brengen. Oké. En dat is voor iemand, ze tot haar 78ste werkt. Zo. Was er wat? Ja, als, En waarom? Vooral? ze werkt wie verpleegster. Ja. Zuster en zij ging maar pensioen, maar Ja. dat fut zeg maar. Ja. En 3 maanden later overleed mijn huid, Ja. plotseling. Ja. En toen is ze weer begonnen en is ze gastvrouw receptioniste bij de Roomse Kerk geworden. 6 dagen per week, Echt. vanaf haar, nou pakweg 60ste dus. En er zit net een financieel drama achter dat ze moest. Dat wie echt om. Nee, je ziet de boel wel goed van orde op dat gebied. Ja, dus het weer echt omdat ze gewoon. Ja, de morgen kwam op haar al. sinds, neem dat? Na je invulling van haar leven Ja. zocht. En dat had ze tot haar 78ste 6 dagen per week gedaan. Zo. Waarom Van jel wachten tot medisch jel betreien. waarom voort bij zo'n bord, denk ik dan? Waarom net 3 dagen? Ja, die orendagen moest ik invulling hebben. Ja. En bovendien wie het natuurlijk een job wat in principe 6 dagen per week moest. Ja. Maar ja, dat kreeg ik verdelen door 2 mensen. Ja, maar ja, wie wil het wel? Dringen. Voor zo'n het levert natuurlijk weinig tot niks op. Nee.
En voor mij ben het een prachtige invulling. De Roomse kerk sowieso. En dan ik nog die taak, want je zit midden in de maatschappij. Hè. Er gebeurt van alles rondom zo'n kerk. Ja. Ja. En die pastoor werd nog eens een keer vicaris, dat is generaal. Dus die kreeg ik een heel soort... Ik als net katholiek weet net wat dat is. onderbisschop. Oké. En die kreeg dus een soort visite. En er moest een soort voor geregeld worden. Ja. En dat kreeg ze al op haar bord. Maar ja, tot die hersenbloeding. En toen ging het in één keer helemaal mis? Of is dat stapsgewijs? Nee, maar toen gingen, koer dat echt niet meer. Toen moest Nee. ik stoppen, is ik stopte. En langzamerhand steeds maar, dan kwam er weer een hersenbloeding en weer een... Ja, hè? En weer een 10 jaar en langs. Ja, dan gaat het zo. Ja. En soms iets beetje zo. En dan komt er weer wat. En uiteindelijk de rode draad is zo. Maar ik heb ontzettende bewondering voor de manier waarop zij dat toch al je ondergiet, zeg maar. Mhm. En is er daarin wat van haar budgetten? Of zit je als bij een leidzaam dat is je... We zijn als in sectie, zeg ik altijd. 3 band, plus aanhang, plus kleinkinderen. Ja. En alle secties stotten zich bovenop oma. Ja, hè? Ja. Van de week waar ik... En zij field ervaart, weet alles nog. Het is alleen dat ze het net met Utrecht kent. Ja, ze kan wel de dingen, heel volle informatie tegelijk kan ze net meer verwerken. Nee. Maar wel, ze weet nog precies wel werk uit hing. En alleen ja, het omzetten in woorden, dat is het ontbreekt. Plus de mobiliteit is ik sterk achteruit gegaan. Ja. En de conditie ik wel. Wennen ze nog op zichzelf? Of? Nee, ze werden nou in een verzorgingshuis. Wij zijn ooit vroeger zelf ik wel zuster geweest. Het. Ja, ja. Dus dat is in die zin wel bijzonder eigenlijk. Ja. Ja. En dan Ja. probeer ik misschien al wat van te maken nog. En dat lukt. Ja, dat lukt, want dat zou je krijgt. Ja, dat lukt. Soms is ze even wat opstandig, maar net heel vaak. Het is ik van nature een heel positief mens. Je altijd de dingen naar mij weer ondergiet. Zij wie krijgt ze gedreven als die en krijgt ze dus was meer genen waarschijnlijk van haar als van hem hart. Een soort streethonger daar toch of juist helemaal net? Nee, het was natuurlijk wel eens een keer schoonmoeder, schoondochter. Dat wel eens een keer heel voorzichtig, die Ja. vrouw. En dat botste nog wel eens even wat. Maar van de andere kant, nee. Net in hevige mate of zo. Nee, hè? Nee. Maar hier heb ik bijvoorbeeld een foto van haar. Van de week heeft mijn Sivjouwer naar het eten geweest. Dit weer van de week? Ja, Oké. en hier, dit is een wat vagere foto. Ja? Bij uw trouwen van mijn vrouw en mij. Ja? En mijn huid. En Toen mijn- liep je hem hard nog. Ja, Maar die wie 24 geleden overleden zou, dus dit wie in zijn lettere periode. ja, dat is de laatste hier. Is hij samen in overleden? Of? 65 voelt ze. Wat, 65? Ja, hartaanval en fut. Gewoon in één keer. Ja. Had dat erin hakt of? Ja, dat hebben we wel, Dat is al volwassen, dus iets meer in je dagelijks leven misschien net meer nodig of? Nee, maar ja, wij hebben een soort lol met elkaar. Ja. Hij genoot ontzettend van zijn kleinzonen. Ja. En dat is dan niet eens abrupt of fut. Ja. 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 Ik ga mijn beide ouders nou, dus ik weet net hoe dat voelt. Je dat. Hij is nog 24 jaar bij en bloot hij datzelfde, net in je duistere leven, maar bloot hij datzelfde belang horen, zeg maar, in je leven? Of wordt dat oors als je hart 24 jaar bij je mooi is? De tijd heel te wonden, hè, zeggen ze. Ja. Dat is ik wel zo. Maar het gaat nooit helemaal fut. Het gemis is permanent. Maar ik, ja. Maar het verdriet wat je ervan hebt, dat Wist toen ik leuk?
65 is kapot voor die veel te jong om te sterven. Nee, maar dat vind ik iets wat ik net maar zei. Nee? Nee. Want deze jongen, die is 32 geworden. Dat weer dus in grote maat. Ja. Wat is er gebeurd, Marja? Ja, ik heb een hartinfarct. Echt hier? Van het een op het andere moment. En een macaber verhaal. Want Miniblik oud? nee, hij is een jaar ouder dan Ja. ik. Hij was zitten op een middelbare school. Toen kwam ik bij hem in de klas. Ja. En Hoe heet er? Anno Boosma. En zeldzaam leuke vent. Wat heb ik? Maar die vent laken en waanzinnige dingen mooi maken. En hij, naar de middelbare school volgde hij, ging hij naar de MTS. Want hij wil zien hij denk ik opvolgen, die een middelgroot ondernemersbureau. Je bent niet snits? Ja, wij Ja. bij die snits. Ja. En ik ging naar de Grace, maar we vleerden elkaar eigenlijk nooit uit de eeg. Nee. En hij kreeg een leuke vriendin en die kon heel goed met mijn vrouw vinden, dus we bleven eigenlijk voor een hele tijd. En zijn vrouw rekent zwanger. Trouwen en zwanger en nou, die is ook al een hele mooi verhaal van. En zij, wie assistent van orthopeden in het ziekenhuis. Mhm. Maar ja, vanwege hij hier inmiddels een bedrijf genomen samen met zijn neef van zijn hart en zijn omke. Ja. Dus hij is eigenaar van het bouwbedrijf Boosma, Jester Wieren. Ja. En ja, zij moest eigenlijk hem een beetje ondersteunen natuurlijk. Ze kon net meer orthopedisch assistent blijven. Mhm. Toen ze ik nog zwanger raken. Mhm. Dus zij neemt ontslag en de dag na haar laatste werkdag en 3 weken voor de bevalling valt hij ineens bij Fut. Ik vier het nooit. Ik kom thuis. Ja. En Jetty zei, nou ga maar even zitten. Het is iets verschrikkelijks gebeurd. Nou ja, wat ik toen precies al weet ik net. Maar toen ze dit vertelde, nou dat is een krankzinnig verhaal. Dus wij daarin en ja, toen bleek het inderdaad het geval te wezen. En van die op oren moment voetzie. Heb je voor het overlijden? Ja. Dus hij is net met jongen? Ja, hij moest jongen. Nee, ik net, maar zijn vriend, vrouw Wol, Ja. die had nog geprobeerd van alles en nog wat natuurlijk, toen het gebeurde. Maar ja, weet je net. Hoe gebeurde het? Bij hun thuis gewoon? Ja, bij hun thuis weer. Hij kwam thuis omdat hij ze het lekker viel bij hem. Ja. Mis. En toen ziet Mariette dus maar een volle buik. Ja. En ja, die in het totale ernstiger dan in een shock. Ja. En vervolgens, 3 weken later, bevalt zij van een meisje. En die nam hier volgens mij ik nog samen betocht ooit, dat als de famkes geworden, dan moest ze Esther heten. Ja. Dus ze krijgt uiteraard de naam Esther. Ja. En ontstiet deze schoonheid uit. Ja. En nog steeds binnen Esther en Mariette van u ja, hem? behoren weer tot de inner cirkel. Ja. Tussen, inmiddels is het, ik alweer 23 juli. Ja. Nee, 22 juli. 22 juli, denk ik. En we begonnen dit verhaal eens een beetje, de aanleiding weer dat we het even hier om machteloosheid en lulkes. Ja. Nou, lulkes is dit. Ik ben woest Verbijstering. als er hier in mijn omgeving stjert en vooral als het te betiet is. Ik ben nergens zo lulk eigenlijk om als om dat. Uit machteloosheid. Dat ik, Nee, lelijk is net het juiste woord. Wat Mariette Uijer, dus de vrouw van Anno, uw vriendin, Uijer ongevoelig al net. Nou, dat is net beschreven, dat varieert. Totaal verdriet tot woede en alles wat ertussen zit, ongetwijfeld. Maar zij ondergiet het. Het is haar naaste. Maar ja, bij mij is het dan is het meer iets
dat we moeten er altijd voor zorgen dat we voor hun blowen. In plaats van woede of zo. Woede is bij mij, komt net voor. Het is, verbijstering is wel het juiste woord. Werkt nog steeds, ik ken er nog wel van slag van Rijtzoek en zoiets. Maar dat is wel de beste omschrijving. Verbijstering en verdriet. En hoe uit het verbijstering? In stilte? Ja. Of? En ik met tien werd misschien heel rationeel. Altijd proberen er dan te wezen. Dat vind ik een verplichting in de richting van Anno. Dat zie ik wel eens omgekeerd wat En bij is mij. dat slagen? Ik kan me heel goed voorstellen dat je dat ontzettend voorneemt. En dat in de loop van een jaar toch allerlei hele plausibele redenen dat een beetje voortzakkert. Ja, dat is inderdaad was in haast alle gevallen juist. Wat in uw geval volgens mij net het geval is, maar Mariette en Esther kinderen het beste het antwoord op jou. Ik denk het net, want ze lieten u altijd wel vullen wat de band is. Maar die verbondenheid is er oprecht altijd. En als het moet, dan weten we elkaar te vinden. En wat had het met Daniën toen hij... Nou, wat het met mij doet is heel simpel. Ja. Nog meer dingen weer relativeren. Het is ontzettend gewichtig door alles wat hij de hele dag... Maar er hoeft maar iets te gebeuren en weg is het. Dat zit bij mij ontzettend diep. En dit is ik weer een voorbeeld van iets waar je heel gewichtig aan kennen, maar met minste of geringste heb je niks meer te vertellen. Dus probeer dan vooral... Het ken ik de drive aan om te denken van... Ik moet het nou doen, dat hij dat er opjagen viel. Nou, opjagen net, maar ik liet geen kans onbenut. Nee. En dat is, dat is daardoor versterkt, toch hem? Nou, dat mooi beïnvloedt, ja. Laat niks lezen wat je nou aan kennen, want daar krijg je spijt van. Ja. Daarom vind ik... er is nog die Katy Perry, die had een vers gecomponeerd. Wat dat ik wel een beetje symboliseert. Welk vers? The One That Got Away. Maak je even een opzichtje? Want die ken ik nou. Ja, er zit een filmpje bij. Wat heel aardig. Hè? Neem de dingen nu maar, want ja, de kind roept maar wat er gebeurt. En die jongen die verongelukt dus, die vriend van haar. En ze probeert het nog terug te draaien, maar dat kan hem meer. The one, zei ze zo, the one that got away. Ja. My God, that's Ja, dit is dat filmpje, ja. Dit is dus zij is nou 74. Ja. En dan zit ze met een vent, die ze ongetwijfeld, toen ze 24 weer net hier willen hebben. Ze drinkt koffie, het is dodelijk saai allemaal. Ja. Maar dan is ze heel snel verrond naar toen ze op een high school zit. Dat is hier, nou, een super coole vent, hè? Ja.
fantastisch als het Johnny Cash er dan achterom gooien. In Another Life, hè, zei ze. Ja, koers nog maar even ronddraaien. Wat maar weer van leren. Nou ja, nou de dingen pakken. En de dingen, nou kun je ze dwaan. Ik heb het zo maar hier, maar mijn maat. Dat, wat in hier zoer is. Ja. Dus zo'n versje ik typerend. Ze liet hem ontsnappen en dan had ze het maar in Another Life. Ja, lekker, maar dat komt net. Nee. Er komt geen Another Life. Ah. Hoogstens hier normaal, maar Ja, wat ook geen kattenpis is. nee, maar hoe dat uit de Ruud dat weten we misschien al net. Nee. En wat weer, dat weten we wel. Ja. En daaruit Harry, wat je boden wordt, dat is wat mij betreft een must. En ik vind dit wel een heel mooi versje. Ze liet hem even ontsnappen, er gebeurt dit en voetzie. Ja, maar dat ken je ik bang maatje om iets los te laten. Zij woe bij hem bij, als ik het goed begreep. Of hij woe bij haar bij. Dan gaat het gruwelijk mis, dan krijg je misschien spiet of dan kom je in zo'n... Ja, zie je nooit met de litterinnen natuurlijk. Nee? Nee, dat is een dikke, misschien een Waarom? kleefje. Misschien in zo'n volle lange gedoe. Een dikke ruzie even en hij riet fut en... Tuurlijk, ze zit nog maar hier in zuurpruim. Net nou begon. Ja, ja. En soms heeft dat in een hand en soms ik net. Dat is juist maar mijn maat wel. Ja. En dat denk ik nog wel vaak. En dat maakt het me nog wel extra verdrietig. Hè? En lelijk is net het juiste woord, maar wel verdrietig. Wat er verloren gaat met zo'n vent. Ja. Echt weer, als we weer jong bij elkaar zitten. Geniaal. Ik had een hele jong laak ik. En vervolgens, wat zo'n vent in de maatschappij zet, mooi bedrijf. Wat draait als een klok. Ja. Wat koe hij bij die, wat oren meesten er nooit meer slagen is? Dat is nooit meer een vreemde zaak. Of is het feit dat hij overleden is reden dat het eigenlijk nooit werd van vreemde haar woord? Nee, dat kist het zeker, want we wisten natuurlijk net wel zijn inkomst. Maar wat dat in die tijd heel bijzonder maakt, wie het gemak waarmee we elkaar begrijpen. Ja. De historie die is met elkaar gewoon eerst, hè, wat al op 13-14-jarige leeftijd begint. Ja. En wat op 30-jarige leeftijd nog in stand is, dat is sowieso veelzeggend. Ja. Er ik periodes tussen zitten dat je elkaar zo goed als net zeggen. Maar als je elkaar daarna toch weer vindt. Mm-hmm. En ontzettend mooie momenten beleefd, dat is iets wat het heel bijzonder maakt. Wat ik in deze Maar fase... wat niet hij specifiek van karaktereigenschap? Wat ik snap het in noodrechtelijke zin wel, dat is hem zo wat is, maar ik ken hem net. Wat maakt hem, wat die hij met die... Was nooit best jongen haast bij oren meisje. Nou, wat hij ontstellend goed koer. Ik kon echt stil van hem worden. Als hij een betoog hield, dan kon ik daar ademloos naar luisteren. Ja. De luchtigheid waarmee die dingen benaderde. De ogenschijnlijke nuchterheid misschien ik wel. Mm-hmm. Ja? Daar heb ik nooit helemaal de vinger achter krijgen.
En vervolgens ik de serieusheid waarmee die zijn bedrijf lijkt. En daar een mooie tent van maakt. Het enthousiasme wat hij van hele lietse dingen herkoert. Dat kon ik zo enorm waarderen. En vindt hij geniet van hele lietse details. Hij vond bijvoorbeeld geweldig om... hij een Land Rover. Dat als er een meter sneeuw lag, dat hij maar die Land Rover op pad ging. Dan lutst die lui de sneeuw weer los. En die komt weer verder rieten. Ja. Ieder oormees die zo denkt, ja, wat is het voor detail? Ik vind het mooi dat mensen van dat soort details kunnen genieten. In plaats van dat ze hele grote dingen nodig hebben. Grote dingen, kies kepi. Genieten van lietse dingen, dat is steeds minder. En zeker in een omgeving waar wij een beetje bivakeren. En hij hier dat in extremo. En dat vind ik mooi. Als ik dingetjes van hem oernemen ken, mooi nemen ken, wijsheidjes of karaktereigenschapjes of dit soort dingetjes. Ja, juist dit soort dingen. Ja. Die ik nog kreeg beschouwen. En ik wil het vormde type humor. Wat ik zijn eigenaardigheden hier. Maar wat wij dan wel leuk vonden. En wat ik bij geen oor hoorn heb. Die vorm van humor uitwisselen over en weer. Dan moet je elkaar donders goed kennen. Dan snap je dat. Ja. Sinds daarbij denk ik, ja, waar gaat het over? Ja. Ja. En hier dat altijd, wist zeker dat het altijd stand holden hier? Het is ik een... Ja, dat ben ik tussen 31 en 53 zit ik ben heel soort tijd. Ja, maar dat hier zich alleen maar versterkt. Ja? Ja. 100% zeker. Ja? Want we komen samen toch verder in een bepaald... Ja. Hoe moet ik dat nog zeggen? Hij maakte er een fantastische tent van. En dat wie alleen nog maar beter worden. Dat weet ik zeker. Die jongen hier zijn de vingers. En ik denk iets totaal oors. En dat ging redelijk oké. Nou, dan wist dat niet in 30, wist dat toch... wat weet ik alweer bij Ballensnedel? Ja, financieel directeur van Beton en Waterbouw. Nou, redelijk oké vind ik wel een beetje anders. Ja, maar ieder op zijn eigen manier, in een totaal oren omgeving. Maar... Hij heeft nooit ervan droomd om te jaren iets te beginnen, een bedrijf? Nee, want dat is het begin van het einde. Dat is echt vlegel ellende. Ja. Dat wist niet in beide? Hoe we net te zeggen. Nee, dat weet ik zeker. Het is nooit ter sprake gekomen. Nee. Maar dat hier het risico wie veel te groot is. Hast u überhaupt wel eens overwogen om voor jezelf te beginnen? Een eigen bedrijf? Of is dat net... Ik kan me wel vertellen dat er toch uiteindelijk een heel groot verschil zit tussen een directeur van een ecolist, een heel groot bedrijf en een ondernemer. Ja. Al is dat helemaal net zo'n groot bureau misschien. Dit net een groot bureau? Nee, ik bedoel dat een goede directeur net per se een ondernemer hoeft te wezen. Nee, dat is ook zo. Sommige bedrijven hebben een bestuurder nodig. Ja. En dat hoeft geen ondernemer altijd te wezen. Arriva is het wel een ondernemer nodig. Omdat, als die in deze sector onderscheiden, dan moet er wel ondernemerschap boven komen drogen. Maar had je nooit een bedrijf voor jezelf gewoon? Nou, net in die zin zoals je dat bedoelt. Nee. Wel iets op heel kleinschalig, maar dat mag ik geen naam hebben. Nee. En die ambitie had ik nooit horen om zo'n bedrijf? Nou, bij iedereen zal het wel eens een keer door de hol spelen, maar het werkt nooit opportun, want dan moest iets anders rinnenlid in is. Dus het kwam eigenlijk nooit in vragen. Maar ik sluit dat voor de lange termijn net uit. Dat wist nooit. Nee. Hè, wat mijn zoon dwang in, dat weet ik net. Nee.
Maar als die besluit om dat wel te doen, dan stuurt ik natuurlijk dat ik daar iets voor kan betekenen. In wat voor vorm dan ook. Ja. Ja. Is dat een aanlokkelijk perspectief om van diezelf ooit nog eens iets van diezelf? Of is dat helemaal... Nou, het is wel wat nice. Want Wij best op die 64ste. Wat ze? Wij best op die 64ste. Ik weet het niet eens waar ik op 2 jaar ben. Nee? Nee, dat is het net wist, dat snap ik. Maar wat worst? Ik weet het echt net. Zelfs dat net? Ja, werken. Ja. Dat weet ik wel. Ja? Ja. Want ik weet zeker, als ik net meer werk, Ja. dan zijn het de fysieke omstandigheden die me dat onmogelijk maken. En dat zou ik wel heel jammer vinden. Ik hoop dat het me gegeven is om tot mijn 74ste echt te werken. Ja, hè? Want werken, dat jouwt meer energie, jouwt me de mogelijkheid om met safvolle leuke mensen in contact te komen. Ik vind dat misschien ook wel het allermooiste van het hele, de hele huidige baan. Ja. De contacten met mensen. De contacten met echt leuke mensen. Ja. En was er dan weer van dingen uit ontstaan. Dat is, ja. Bijvoorbeeld, ik heb dat ding heb ik bij me. Wij hebben ik heb een goede band met Ellen ten Damme. Ja. Ontstaan toch Arriva. Oh ja? Omdat wij jou elke trein namen, hè? Ja. En dat meest valt hij bekend bij de start, vlak voor de start van een nieuwe concessie. Ja. En die namen die moet betrekking hebben, de reizigers mogen dat bedenken. Dan door een prijsvraag en dan kiezen we de mooiste uit met de mooiste motivatie en de leukste namen. En die bekendmaking doen we vaak samen met degene die het betreft, voor zover nog in leven. Ja. Nou, dit wie in de Achterhoek wie dat het geval. Ja. En kwam Ellen ten Damme uit de bus. Het bleek dat Ellen ten Damme in de Achterhoek geboren is. Dat die een voorwaarde. Ja, ja. Ze moest er of leven of geboren wezen. Dan mocht ze voordragen worden in dat desbetreffende gebied. En Ellen is daar geboren. En zij kwam, die jong, dat mij is bekend maakte. Die zo zei, nou, ze kwam met haar gitaarke. Ja. En haar schoolekster, Arie. En haar vriend Danny. En spontaan jouwt ze een mini-concertje. Ja. Fantastisch. Dan van het een kwam het ander. Ja. En hebben eigenlijk contact gehouden. En die trein is bijvoorbeeld bestikkerd geweest. Ja. Met haar prachtige foto's die ooit van haar maken binnen. En toen op een zekere dag zou er een nieuw boek uitgebracht worden. Toch haar vriend Danny. En dat was een boek waarbij hij Ellen 2 jaar lang hier volgt. En hij de hele dag foto's van haar maken. En van die 2 jaar lang foto's maakt ze is een boek maken. En dat boek werd gepubliceerd. En ik kreeg de kans om bij de publicatie dat boek in ontvangst te nemen. Samen met nog 2 horen. Katja Schuurmans weer dat. En volgens mij die Torenstraat, Waldemar Torenstraat of zo. Ja. Denk ik. En ja, dan moest ik wat zezen. Die in de van iets treintje rieden. Ik denk, nou, dat klinkt 2 dingen wel. Of ik doe een heel obligaat verhaal over de fantastische toekomst van de trein en al haar reizigers en bla bla bla. Maar dat heeft mij geïnspireerd tot het mindje van een gedicht. Ja. Over haar. Ja. Oer Ellen ten Damme. Ja. En dat... Nou, achteraf denk ik, god, wat heb ik me nou voor zelf op een hals hellen? Ja, maar Dat gedicht moest ik daar voorlezen natuurlijk. Maar waarom moest je niet in een gedicht schrijven? Ik bedoel, Ja, ik woer wat dwan. maar waarom een gedicht? Ja, Dat is hartstikke moeilijk. Ja, dat is ook hartstikke Ja. moeilijk. Maar ik woer wat dwan wat een Ja. oor net doet. Ja.
een obligaat OV-verhaal of hoe fantastisch Ellen wil het wezen. Maar je gewoon een verhaaltjes ook in Noord-Eiland te nemen. Ja, maar ja, ik besloot om een gedicht te doen. Ja. Hoe gaat het gedicht? Kerst met te holen? Nee, Nee? maar ik heb het wel bij me. Ja. En wat vond Ellen de dame ervan? Nou ja, zij vond het eigenlijk ontzettend leuk. Ja. En om maar te voorkomen, ik zou echt zien degene die, want het is natuurlijk die hele grachtengordel, die ziet er, ik ben die. Ja. En Erik van die lui die iets meer verstand van dan ik heb van gedichten. Ja. En toen zei ik van, Ik vind het al heel ik heb knap het dat ze- gemaakt. Ja. Ik zei, ik lees het voor. Ja. En waarom lees ik het voor? Ja. Het interesseert me niet. Ik kan maximaal afgaan, zei ik. Ja. En wie doet me dan wat? Nee, oké. Dus voor mij wie het risico redelijk overzichtelijk. Ja. Maar wat weer de behoefte om het te doen in gedichtvorm? Nou, dan kon ik toch op een verrassende wijze mijn appreciatie voor haar onder woorden brengen. In plaats van een lange lofzang. Ja. Hoe geweldig ze is. Oké. Jan Mulder, die Wiederik, die denk Ja. ik verhaaltje. Ja. Nou, die op het randje verhaal. Ja. En ik hier dus, maar ik wist ik natuurlijk net, en ik hier dit gedicht. Nee, lees het eens voor. Ja, dit Dan is word zo lang ik om jaren voor hoe te het lezen. klinkt. Wat? Dan word ik jaren hoe het klinkt. in die Ja, maar moeder. dat wordt te lang. Nou, een mooi fragment eruit. Ja, dat ken ik net. Want het, Nee? nee. Dat moest eigenlijk is een geheel zijn. Maar we halen het hier. Het is nog lang je zou horen. Nee, dat is hier. Nou, ik kan het proberen, maar ik moet het eigenlijk eerst wel even lezen om het... Pak ik hier even een pakje druifjes of zo. Of zou het pak aan, maar. Probeer het nog even voor te dragen, maar toen ik natuurlijk meer in mijn holle, hè. Het gedicht, het heet Gedicht bij een boek. En dat weer dus een boek van Danny, wat Die hij foto's. bracht met die 2 jaar lang foto's. Ellen. Elke zaterdag wakker worden met haar in de hand. Columniste van de Volkskrant. Stopt omdat niemand meer geïnteresseerd is in haar verhalen, zegt ze. Niemand mist me. Mis ik. Snabbel, Terschelling, Doekse 100 jaar. Retenjong, volle maan. Acrobaat in cirk. Lof, kritiek, maar wie ben ik? Om dit artistiek talent bij te sturen. Laten gaan, spontaan, een liedje voor me zingen. Want haar naam op een trein vermeldt. Ik smelt. Trekt voor de camera de haren uit haar hoofd. Letterlijk een lijk gelijk. Mensonterend gezicht. Richt zich op. Ik slik. Geboren Achterhoekse grachtengordelmeisje. Wonderlijk, verwonderd om zich heen kijken naar wat er allemaal gebeurt. Treurt om een gevallen vogeltje. Arie, ekster, ster op het doek. Op de planken. Zingt. Het regent zon. Het regent zon. Ik straal.
360.000 foto's in 2 keer 360 dagen. Obsessief gedrag, 500 per dag. Danny volgt, klikt, het klikt. 20 per uur. Puur. Ellen. Uitdagend mooi. Echt. Ik geniet. Dat wie een... Ik vind dat heel knap. Dat is toch dat. Dan ik maar gewoon dorst. Meen ik serieus. Ja, Er bent altijd bij dit soort dingen zoveel redenen om het net te doen. Maar dat is het dus wel. En was er een oerholden haast, is die vriendschap met Ellen te Dame? Of is dat te nou ja, wat, op zich vriendschap vind ik een beetje zwier wordt, maar wel een goede relatie. Ja, We komen elkaar vaak zien. maar daar haast hij wel om te danken, neem ik gewoon. Nee, net om gedicht alleen. Nee? Nee, dat ik Maar, denk... nee, misschien net maar het feit dat dorst en die op zo'n manier snel is en doorstelt alleen naar haar. Had dat ja, iets... ik denk dat... Ja, dat misschien wel wat mij speelt. De bron zit natuurlijk in het zakelijk contact, maar die trein, daar is er ooit maar begonnen. Ja. Dat is voor haar een fantastische exposure. Maar ze kwam ik eigenlijk zonder Arriva hier ik die contacten nooit hadden. En vervolgens gaan we daar op een bepaalde manier mee om. En dat u zich soms wel eens in hele gekke dingen. Ja. En zo'n gedicht is dan een gek ding. Kesto... ja. Dit versje van haar? Dat is een hele slechte opname, wacht even. Ja, daar is niks van, sorry. Is dat Miss You, het versje Miss You van haar? Zou je misschien ook een betere vinden, ken je? Nee, shit, sorry. Ze had een versje maken, dat heet Miss You. En dat vond ik altijd zo vreselijk mooi. Zo lief en, nou, ik kan het net vinden. Lief en lieds en dat hele... Maar dat vind ik haar kracht. Ja, ja. Ik heb een paar cd's van haar, die ik van tijd tot tijd wel eens afluister. En er zijn hele leve versjes, maar hele eenvoudige dingen die Westje in oren is, op een prachtige manier omschreven. Maar ik vind het een absoluut veelzijdig mens. Ja, absoluut. Ja, dat zet ik in het dicht. Ik wil alle dingen waar ze zeg maar leden gehad. Dat is heel, hè? Violisten. En dus daar ik waarin heel kwetsbaar door te wezen. Omdat ze steeds wel naar je dingen bezieken. Heel lieds door te wezen. Ja. Natuurlijk een drama van een verhaal. Of drama. In ieder geval een heel slim verhaal met haar ziekte gewoon. Dan wordt het... Nou, een bijzondere dame. Maar dat is toch niet werk te danken. Dat soort dingen. Ja, Ja. maar er zijn zoveel echt leuke mensen in de wereld. En dat binnen over het algemeen nu lui die weinig opheffen, maar kijk mij eens. Wat is de definitie van een leuk mens? Moet hij iets brengen? Of moet hij iets originaliteit hebben? Of moet hij iets scheppen? Of moet hij alleen maar altruïstisch wezen? Wanneer is hier voor die, zoals Ellen te namen, een interessante toevoeging om die palet van kennissen of contacten, ja, van dat is een verrijking voor mij? Ja, maar dat heeft verschillende dimensies. Ik vind Ellen is gewoon ontzettend veelzijdig en
een leuk mens om gewoon een jongen mee te zitten. Mhm. Verder vind ik echt leuke mensen, lui die het absoluut net nodig hebben om zo nodig in de puberteit hun eigen prestaties te accentueren, Mhm. maar die gewoon duiken kennen. Want die hebben dat soort gedrag net meer nodig voor het oppoetsen van hun eigen profiel. Nee. En dat ben vaak ik de leukste, grappigste meest geweest. Ontzettend lol mee kennen, want die ben super relaxed. Ja. Die hoeven net meer te presteren. Nee. Die zitten er en nou, gebeurt er niks, is het ook oké. En maakt ze een rake opmerking, is het ook oké. Maar Ja. het is geen doel aan zich. Nee. Authenticiteit, autonoom wezen. Ja, authenticiteit is een hele belangrijke. Mhm. Onafhankelijk denker, Mhm. met geestelijk onafhankelijk wezen. Mhm. Dat zijn wel hele belangrijke voorwaarden. Nou. En het hackinggedrag, dat weet iedereen wat dat betekent, hè? Ja, hoor. Dat, Daar wars van wezen. ja. Maar dat zal net mooi vallen. In een groot bedrijf. Weet je, in middenkaders en in onderlagen, of krijg dat onder de toplagen, een heel soort hacking in gaan. Dat is Die zit bij ADW komen in. Oh ja, ongetwijfeld. Ik vreeg je net op naam, maar die zitten wel Nee, bij. maar dat zal vast. Dat is zo. Maar ik bedoel, als die een klein beetje een idee van was het waardeerst al mensen. Er zijn een heel soort mensen die ter boeten vallen. Ja. Nou, irriteren die dat ik? Of probeer je te mijen? Of best dat ik lekker makkelijk in van, nou ja, die bestaan ik en... Nee, maar dat irriteert me in zekere zin wel. Maar wat dat vooral tot gevolg heeft, is dat ik me daar buiten het zakelijk verkeer absoluut net mee bemoei. Maar in zakelijk verkeer is om, maar dat soort mensen omgaan. Het zou moeten, hè? Er komt ze vissen volle zin, dus... Dat is net enthousiaster worden. Het zou wel mutten. En dat ook. Maar dat kan ook een spul wezen om echt met dat soort lui om te gaan. En dan ze snel dat gebeurt ik. Nou. En daar heb ik totaal geen moeite mee. Mhm. Maar buiten het zakelijk verkeer, zoekt die mensen net. Nee. Nee. Als ik een soort slijmers om die heen. Nee, ik bedoel, die was net om die heen verzameling, maar zo'n mensen die het, maar de baas herkent dat snel. Dat mensen dat doen. Als die in de skybox van de vingers is. En dan komt er zo'n mannetje van een andere sponsor, die komt even een handshakeje doen. Dat denk ik zo, Nou, ik draai het om. Ik denk wel eens van... wie die nou ik bij mij komen staan, Ja. als ik nou gewoon het postbode geweest hier, wat ik vroeger ik weer. En heel vaak is het antwoord nee wezen. En wat doe je dan met dat soort lui? Ehm, ja. Die zullen dat net merken. Nee? Nee, maar heus wordt het gesprek dan kwatter. Ja. Of, laat ik het oorzezen, het wordt zo'n gesprek. Maximaal het minimaal noodzakelijke tijdstip. Daar ben ik dan het gauwst van al. Zonder dat ze het zelf terug hebben. Maar is dat een noodzakelijk kwaad best mooi omgekeerd kist? Of is dat iets best echt moeite mee had? Dat soort mensen. Ik bedoel, ik kist het ook zelf als een spul benaderen. Dus ik van, nou, was nou een sketch van, nou ja, dan doe ik meer met minimale inspanning en serveer ik zo snel mogelijk wel. En eigenlijk had ik daar wel lol om. Want zij hadden het niet eens in de gaten wat voor stumpers dat ik ze vind. Nee, Of irriteren ze die echt? Ik vind niemand een stumper. Dat is respectloos, hè? Mhm, mhm. Maar ik vind dat net prettig als ik het gevoel heb dat iemand met mij een gesprek begint
vanwege... Maar ik ben toch niet al van het 10 keer? Nee? Nee, dat valt wel mee. Nou, Ja. Maar het komt wel voor. of was het er in de gaten? Dat ken ik nog. Nee, dat merk ik. Ja? Dat merk ik ook nog. Ja? Want meestal kan natuurlijk ik bij me komen omdat het een goede reden heeft. Nou. En een goede reden is snel te onderscheiden van een niet goede reden. Mhm. Maar dat vind ik dan wel... Ja. Wat ben de vervelendste plakken? Ben dat skyboxen? Of ben dat personeelskantines? Of ben dat om dit soort mensen in te komen? Of is dat een feesttent in het Blauwe Huis? Met al je oude mensen van hey, waar komt het minst graag? Maar mast er nou naar wijzen? Nou, waar ik net graag kom, dan kom ik net. Nou, soms moet je ergens in. Ja, maar dan weet ik wel handig te manoeuvreren. Maar wat ik wel jammer vind, is dat soms, dat als ik ergens ben, maar bijvoorbeeld mijn familie, dat bij een concert, ik noem maar iets, van een popgroep, ik mag graag 1 keer per jaar naar de dijk. En dan vind ik het wel leuk, want ik kom voor de dijk en ik kom net voor mezelf. Nee. Dan vind ik het wel leuk dat men mij gunt dat ik even naar de dijk kan. Ja. Maar dan probeer je het nou positief te lezen. Dan bedoel je dat het die vreselijk irriteert. Nee. Had mensen dan de jongen klampen. Nee, maar dat is ik niet juist. Ik hoop dan dat men mij dat gunt. Maar als men dat net doet, dan irriteert, kan ik me daar net om ergeren. Want dan moet ik tegen hoe net komen. Nee. Want ik weet dat dat kan gebeuren. Maar ik hoop wel dat men dat dan gunt. Want iedereen zegt omgekeerd namelijk. Er komt natuurlijk ik wel eens luisteren in. Maar dan denk ik, ja, let maar even lekker maar rust. En wat heeft iedereen recht op? Dan best wel relaxed in dat soort dingen. Ja, maar dat moet ik. Ja? Ja. Ons dan... Dat is trouwens mijn hele... Dat heb ik dan waarschijnlijk van mijn huid. Ja. Nou, best wel een mooi combi van die twee. Ja. De gedrevenheid van de ene en de relaxedheid van de ander. Ja. Ja, dat laatste herken ik zeker. Mijn huid weet ik wel iemand die wel redelijk snel voor de makkelijkste weg koos op dat gebied. En ze vooral net opvoeden. Ze zei van, niet voor wat doen. Maar je mem, best een soort van hart, die zou vast vaak in mijn hart zo'n haar van. Jongen, ja. let nou net door die heen rennen of bied een keer van die al aan je plaats van, dat werd te makkelijk. Ja, nou, dat ding dan wel, maar inderdaad, Wol zei van net zo makkelijk, dit is echt een probleem. Ja. Rinder net zo makkelijk doorheen, Nou. Dat zei ze wel, ja. Ja. Maar ik ben blij dat ik dat relaxte wel mooi Ja, kreeg. Vind je dit de mooiste van de dijk? Dit is een nummer. Dus vind ik de allermooiste Nederlandstalige tekst. Onze laatste CD Brussel. De bekomende CD. Dank jullie wel. Zie haar lonken door het leven. Kijk haar spelen in de wind. Prikkels die haar goed vergeet. Oude vol haar stekels blind. Jeugd die niet kan wegbrengen. Pijn die ons te samen bindt. Mijn van straat geredde roos. Mijn van straat geredde roos. Mijn van straat geredde roos. Ik vind Huub van der Lubbe sowieso een van de, misschien wel de mooiste tekstdichter van Nederland. En dit versje is echt zo'n mooie tekst. Zo'n mooi bladje in mijn taal. Kon ik eten niet bewachten toen die avond in de stad. Ik
naar huis liep en ik zag je. Roos, zijn het vuile nat, ongebroken mond, je lachte laat. In de schoot geworpen schat, mijn van straat geredde roos, mijn van straat geredde roos. En ik denk dat ik jou, maar verder had jij mij uitkoos. Mijn van straat geredde roos, mijn van straat geredde roos. Mijn van straat geredde roos. Toen je daar voor het grijpen was, bij een tiende zij, had ik wel een ander kunnen zijn. Of ging het jou echt om mij? Haar klonken door mijn leven, en gespeeld met de licht. Prikkels die haar goed begreep, oude voor haar stekelspriet, onze dagdromen verweet. Volg ik haar door ieder wind, mijn van straat geredde roos, mijn van straat geredde roos. Ik denk dat ik jou, maar verder dat jij mij uitkoos. Mijn van straat geredde roos, mijn van straat geredde roos. Oh, mijn van straat geredde roos. Mijn van straat geredde roos. Nou ja, als je Nee. een authentieke mens kan hebben, dan heb je Ja. natuurlijk... Net, maar dan, ik heb Van der Dijk is, vind ik, mijn levensmotto is zijn ambitie, zeker zakelijk. Ik kan het niet alleen. Ja. Ik vind het sowieso Dat is hier nog een een vervelende versje van de Vind dijk. ik net? Nee? Nee. Ah, dat is toch verschrikkelijk. Heerlijk, man. Nee. Lekkere beat. Heerlijk. echt Maar ik ben geen muziekkenner, dat zeg ik jou Nee, eerlijk. ik net, dat is hier niet volgens mij, maar En ik vind niemand in de stad het mooiste dat vis. vind ik. Dat vind ik. Is die er nog op? Ja, tuurlijk ga ik nu En dat giet ik wel. Want uiteindelijk, hè, ik vind leven en dood, dat is zo macaber dicht bij elkaar. En mooie dingen, dat heeft jongen maar mijn maat en zijn dochter. Maar mijn huid is overleden. 6 weken later wordt mijn zoontje geboren. Ja. Nou, ik zit in een spagaat. Ja. Wil ik nog blij wezen of net? Ja. Bij de geboorte van mijn zoontje heb mijn vrouw 6 uur op intensive care line. Wat echt super kritiek weer. Ja, hè? Ja. Moest dat blij? Wat, een zwangerschapsvergiftiging? Nee, de gescheurde baarmoeder. Maar bloedverlies en dat hier zeker in die tijd, is toch op het trein van de Rielien. Ja. Hier is best risicovol. En 6 uur lang leefde ik tussen hoop en vrees. Kreeg weinig info. Ik ging zo van mijn graad. Naast mij lag een zoontje. Blakend van gezondheid. Ja. 2 weken te laat geboren. Dus Ja. een flinke 8 ponder, volgens Ja. mij. Ja. Moest dan blij wezen, wat gebeurt er met mijn vrouw gebeurde? Ik denk, god, is het dit al je wurg? Eerst Heidea. Zoontje geboren, vrouw in levensgevaar. Ja. Anno overleden. Esther geboren. Jongen, er gebeurt me volle om me nog. En ik ben net blasé. Ik ben echt een blasé. Ik ken nog steeds ontzettend veel dingen in. Maar wel ergens maar een stuk relativeringsvermogen. En dat Ja, maar als die relativering dan in de slechte dingen ombrengt, dat is zelfbescherming, dat is goed. Maar dat brengt hem ook gewoon in die euforie. ja. En dat is jammer.
Toch? Waarom? Ik leid er net onder. Nee? Nee. Ik vind het wel prima. Het hop je maar beide benen op een groen. En als het dat anders mis zou gaan, heb ik altijd nog een vrouw die of even een... Boom. Nog. Of mijn man. En wat wie de link met niemand in de stad? Dat mooiste Wie dat in diezelfde periode? Het is het verdriet, hè. Ja. Die eenzaamheid van die jongen. Bier in het café en hij rent door de Rijn. Maar hij zei op een bepaald moment, iedereen gaat maar dood. Ja. En, dat, En de rest drinkt bier in het café. Ja. en ja, dat is, vind ik die tegenstelling. Ja. Ja. Ik ben een keer naar een concert. Ik vaker naar de Dijk West. Ik ben 1 keer naar Her West. En ik weet echt niet meer wat de reden weer, maar ik wie deed ongelukkig op dat concert. Ik voelde me daar helemaal net fijn. Wie mijn eigen, ik ben er toen in Kampen en daar wie het concert. Dus ik weet Maar daar komen zeker soort in kamp. Ik weer daarin naar Tagien, wie ergens in het park toen. En op een of andere manier ik totaal aan mijn zin, ik weet net waarom. En toen ron ik voort met een hele mooie Simmerioen. Ik ron alleen door het park en de stad in en op heel stil in die stad. Kampen is überhaupt vrij stil natuurlijk, jongens. En toen jij ik, op achtergrond speelt er niemand in de stad. En ik rond dus mijn ziel onder de heren door die stad. Oh! Die is echt helemaal leeg weer. En ze zien dat live, Ja. die soundtrack, zeg maar, bij dat gevoel te spelen. Dat is echt een magische En dat ervaring. want iedereen kent natuurlijk niemand in de stad, Ja. hè? Dat alt iedereen ik mooi. Dat we de live versie of dat we de originele? Nee, live, hè? Ik weet net wat voor opname er dus, ja? Ja, dit is echt fantastisch. Ik neem wel een koffie bij. Was het ook in of Nee. net? Nee? Dat bestelt chips, maar dan komt er net om, hè? Nee, nou... Hop. Het regent in de straat. Er is niemand in de stad. Iedereen drinkt bier. In het café. En wie niet drinkt, rijdt auto. En spatten bij mijn nacht. Want niemand van de vrienden nam mee. Er zit natuurlijk zo'n prachtige, Ja. zwieren, slepende... Past helemaal bij dat thema, dat tekst. is zo prachtig, ja. Niemand in de stad. Een paaltje over de doos. Dat is nou 7 jaar terug. Ik kan nog steeds niet weg aan het idee. Het was een nacht als deze. Maar het was rustig op de brug. Maar ik snap nu wel waarom je het zo deed. Er is niemand in de stad.
Niemand op het wat. Wat zei je? Niemand op het wat. Nee. Wat is Hey, het dus laatste die- concert die- bij Westhaast? Die gitarist die net met Ilse de Lange op pad gaan. Met de Common Limits. Volgens mij wel. Ik weet het net. In, Dat hoorde ik net eens even. Wie dat de gitarist van de Dijk? Oh? ja, een jongen die een net die ziet je toen er nog net bij, volgens mij. Weet ik net. Maar dan is elke keer nog naar de Dijk. Ja, Ja? en dan dat- zorgt mijn vrouw er wel voor dat we weer ergens binnen. Dus ze weten, ik regel het zelf toch net. Nee. Maar dat vind ik altijd fantastisch. Ja. Al die oude krakers. Ja. Ik vind dit een van de mooiste. In de Oosterpoort onder deze omstandigheden. Onderuit. Ik geloof dat we hier Oh ja, 25 keer gespeeld Langzaam gaan we onderuit. oh ja. Er is een cd van hun 25 jaar, de Dijk. Ja. Daar zit ik een video cd van bij. En wij hier in de jaren 90 een legendarische, die hier iedereen in huis, de Dijk Live. En daar zit Ja, deze dat ook is op. die. Dat is Denk ik. diezelfde, hè? Denk ik wel, ja. Want toen was 10 tot 24 hier en daarom, Ja, wie dat volgens mij, ja. zit heel zo. Die begon met Tarzan volgens mij. De eerste versie met Tarzan. Weet ik net. Maar die hier iedereen in huis. Toen, ik, een prachtige plaat. Ja. Wat is er überhaupt